Klimaatverandering is de grootste bedreiging voor ons allemaal. De CO2-uitstoot moet drastisch omlaag. Alleen een radicale verandering in ons bestaande systeem lost dit op. Stichting Doen zet zich in op het versnellen van transities, zoals bijvoorbeeld op het gebied van vervoer. Want het verkeer zorgt voor bijna 20% van de Nederlandse CO2-uitstoot. Een verandering in de vervoersketen is dus hard nodig. Daar is maar één oplossing voor. Direct overgaan op schoon vervoer. Of een autoloze zondag. Dat kan ook natuurlijk. We zullen ons blijvend moeten instellen op een levensgedrag met een zuiniger gebruik van grondstoffen en energie. Maar ons bestaan hoeft er niet ongelukkiger op te worden. Schoon vervoer is niks nieuws onder de zon, want rond 1900 waren bijna alle auto's elektrisch. Maar de sterke, goedkopere benzinemotor heeft het gewonnen. Om toch een revolutie voor elkaar te krijgen, moeten vele uitdagingen worden aangegaan. De hele keten moet veranderen en aanpak van de hele sector is nodig. Alleen dan heeft het een kans van slagen. Stichting Doen heeft voor een belangrijke doorbraak gezorgd in die transitie naar schoon rijden. En heeft tientallen pioniers ondersteund met een oplossing op het gebied van duurzaam vervoer. Waar 10 jaar geleden de opening van een elektrische laadpaal nog werd gevierd, is het nu niet meer uit het straatbeeld weg te denken. Elektrisch rijden wordt door overheden en gemeentes gestimuleerd en ieder zichzelf respecterend automerk heeft inmiddels een elektrische variant. We zien steeds meer deelauto's op straat, waarvan sommige zelfs 100% elektrisch. Steden en landen kondigen aan de benzinemotor vanaf 2035 te verbieden en bijvoorbeeld Maserati gaat helemaal elektrisch. Kortom, het versnellen van transities blijkt een succesvolle aanpak met grote impact. Deze manier van werken gaat Doen ook de komende 5 jaar inzetten op andere aandachtsgebieden. Ja, dat is mijn cue, denk ik, hè? Hele goede avond allemaal. Welkom bij Volle Kracht Vooruit. Deze avond is mogelijk gemaakt door Stichting Doen. We gaan het 1,5 uur lang over elektrisch rijden hebben. Wie is tegen elektrisch rijden? Niemand? Dat wordt lastig voor mij. Het is altijd lastig als je een debat gaat doen en er is iedereen voor. Wie rijdt er hier elektrisch? Jongens, kom op. Een paar mensen die elektrisch rijden. Wat een drama, hè? Vind je niet? Nee? Ja, ik rijd 100% elektrisch. Ik vind het eigenlijk best wel k. Met dat chargen de hele tijd. Ik vind het best gedoe. Dus ik zal vanavond wel tegen zijn dan, hè? Even voor de vorm. Ja, range anxiety. Wie had dat gedacht, hè? Dat we weer een mooi woord in ons, een mooi Engels woord in ons woordenboek erbij zouden hebben. Die stress die je hebt. Of er wel een laadpaal in de buurt is. Weten jullie hoeveel elektrische auto's er op dit moment in de wereld rondrijden? Niet snel googlen, dat is flauw. 2 miljoen. Bingo, Gideon heeft het goed. 2 miljoen, dat is 0,2% van alle auto's in de wereld. Dus wat dat betreft hebben we... Ja, je kan ook zeggen van nou jongens, dat hele elektrisch rijden man, dat schiet echt nog voor geen meter op. De optimist zegt, nou, we hebben nog een wereld te winnen. En hella, je hebt de cijfers van eind 2016. En het is allemaal exponentieel, dus het gaat allemaal heel hard. Nou, oké, laat het 0,3 zijn of 0,4. We hebben echt nog heel veel te doen. Dus daar gaan we het over hebben. Vanavond kunnen we naar de hele wereld kijken. Maar dat vind ik dan net iets te veel om aan te pakken. Laten we het gewoon lekker bij Nederland houden. Hoe kunnen we het nou versnellen? Wat is de rol van een overheid? We hebben natuurlijk wat aan infrastructuur te doen. En wat kunnen we ook gewoon zelf doen, hè? Verbeter de wereld, begin bij jezelf. Dat zit er ook allemaal in vanavond. Nog één testvraag voor jullie. Eentje die ik bij de voorbereiding dacht, dat wist ik nog helemaal niet. Want wat mij dan altijd verbaast is dat ik denk, die Duitsers jongens, heb je Volkswagen, BMW, die hebben toch een hele hoogstaande auto-industrie. En dan komt Elon Musk met zijn hippe Tesla. Dat die Duitsers dat zelf niet hebben bedacht. Gaan we vanavond ook bij stilstaan, bij die toch een beetje vastgeroeste auto-industrie. Wat kunnen we daar nou van verwachten? Maar wie is, denken jullie, de grootste producent van elektrische auto's? Ook hybride. Jochem mag het zeggen. Hybride ook.
Ja, dus ja, dus ook, ja. Dan Toyota. Nee, het is Renault. Kasper, mag ik het plaatje? Mag ik het plaatje? Ja, dat is het eerste kwartaal 2017. De wereld gaat heel snel natuurlijk, maar ik denk dat het nog wel klopt. Dat is inderdaad Renault-Nissan. En zelfs die oude Leaf, jongens, doet het nog beter dan de Model S. Hè? Vond ik toch even een leuk plaatje. Nou, voor zover de quiz dan. Ik ga jullie even vertellen wat we allemaal gaan doen vanavond en wie onze sprekers zijn. Sietse Zuidema, die is de CEO van Neemotion. Met al die slimme laadpalen. Ik gebruik je app regelmatig. Paul Teffer, auteur van het boek Dieselgate, hoe de industrie sjoemelde en Europa... Hè? Wat zei ik? Ja? Zei ik Paul? Sorry. Oh, Peter. Peter Teffer. Nou, dus ging echt iets fout in mijn... Het staat hier netjes, Peter. Jouw boek wordt dadelijk verkocht hiervoor. Dat wil ik dan toch even zeggen. Die jongen moet ook leven. Ik wil dat nog even mee wapperen. Heb je het bij je? Peter? Nou, dat gaan we dadelijk zien. En Hans Nijland van het Planbureau voor de Leefomgeving. Die heeft een column, maar zal daarna ook aanschuiven in het panel. En dan hebben we ook van Nuon Aliet Wessels-Boer. En Gideon van Dijk, die net ook al de quizvraag goed had, van ChargeTrip. Die heeft een hele handige platform voor elektrische rijders. En dat is heel groot in Noorwegen, vertelde die me net. Daar gaan we dadelijk alles over horen. Dus, nou, wil ik nog even welkom zeggen tegen de mensen in het oranje daar, van het Solar Team. Want jullie hebben... Wacht even kijken, heb ik een microfoontje? Ga ik meteen even... Want jullie zijn wereldkampioen geworden in Australië. Vertel even. Ja, dat klopt. We hebben afgelopen oktober weer meegedaan aan de World Solar Challenge. En dat is eigenlijk hartstikke goed gegaan, want we zijn wereldkampioen geworden. Eigenlijk. Yeah. Eigenlijk best wel goed gegaan. Superleuk. Ik vind het heel leuk dat jullie erbij zijn. Want ik denk dan, joh, waarom zouden we als Nederland zelf niet een hele mooie auto kunnen bouwen? Waarom moeten we naar Elon Musk kijken of naar de Duitsers? Sietse Zuidema, zou ik jou het woord mogen geven, CEO van Neemotion, om de aftrap te doen voor deze avond met een inleidend verhaal? Ja, dat mag. Nou, Sam, dank je wel. Ga je gang. Ja, ja. Ik zat van tevoren natuurlijk even te denken. Allereerst sta ik hier vanwege Doen. Doen is een van de founding fathers van Neemotion, al heel lang geleden, 2009. Was Doen er volgens mij al meteen bij. Dus wat je hier net zag in een mooie videoboodschap, daar ben ik onder andere het resultaat van. Wat misschien daar ook goed bij te vermelden is dat ik ben zelf helemaal geen founder van het bedrijf. Dus ik ben er pas later bijgekomen. Er zijn een aantal mensen die het initiatief hebben genomen. En die hebben dat genomen in het jaar dat Shell stopte met zijn divisie New Energies in 2009. Dus dat geeft ook wel een beetje aan de tijd waarin dat was. Eigenlijk helemaal, de prijs van olie stortte in. Er was een crisis. En daarmee dacht Shell ook, nou, voorlopig zijn alle andere alternatieven niet nodig. Want olie is zo goedkoop, dat houden we even zo. En dat was 2009. Inmiddels in 2016 is Shell weer gestart met de divisie New Energies. En hebben ze dit jaar Neemotion geheel overgenomen. Waar een latende aandeelhouder, dus de stichting Doen, was. Zoals Doen al zegt, een aanjager eigenlijk van transities. Hulp in bange dagen waarin het echt door partijen moet worden gedragen die eerder een geloof hebben of iets gewoon belangrijk vinden, maar niet om andere of economische motieven ergens instappen. En ik denk dat ik daar ook nog wel iets over kan vertellen later vandaag. Ik zou een introductie doen, een minuutje of 5 à 10. En ik zat natuurlijk te bedenken, goed, zijn er misschien mensen die tegen elektrische rijden zijn? Zijn er niet? Zijn er mensen die er heel weinig van weten? Het is al lastig om je publiek goed te kiezen. Maar ik heb een beetje een algemene inleiding gedaan die we ook veel gebruiken. En dat is misschien ook wel wat ik vandaag kan brengen bij bedrijven. Want als je kijkt waar we staan, dan hebben we in Nederland in ieder geval een periode gehad waarin de overheid heel veel gestimuleerd heeft. En waarin we allemaal hopen dat consumenten, maar misschien nog wel eerder, en ik denk dat dat ook aan het gebeuren is, grote bedrijven en corporates een beetje het stokje overnemen van de verantwoordelijkheid. Uiteindelijk verdienen die heel veel geld, betalen vaak heel weinig belasting. Dus nou, misschien dat die dan wel wat kunnen investeren om een volgende fase te doen. Dus nou, ook die weten, of die hebben een bepaald kennisniveau. En dat is ongeveer het kennisniveau wat ik als achtergrond heb gebruikt. Dus jullie moeten maar zeggen, als je vragen hebt, laat het weten. Maar ik denk dat jullie er door de bank genomen wel veel van weten. Wat ik daar laat zien,
En ik weet niet, heb ik per se deze microfoon nodig of kan ik hem ook... Voor de livestream. Oké, okay, nou dan hou ik hem vast. Wat wij eigenlijk zien is twee verschillende gebieden waarin elektrisch rijden zit. Het grijze en het groen zal ik maar even zeggen. De linkerkant is veel meer technologie. En de rechterkant is veel meer van energie. Ik kan het niet zo mooi zeggen als Joop Denel. Energie, geloof ik dat die zijn. Maar goed, dus ik zal gewoon energie zeggen. Dus twee kanten en in het midden heb je heel veel te maken met wetgeving, standaardisatie en incentives. Dus wat eigenlijk nog een soort derde drijver is. Maar dat hebben we maar een beetje in het midden getekend. Dus ik gebruik 5 bolletjes waar ik langs ga. En eerst maar even langs technologie. Want dat is zeker net zo belangrijk. Ik zou hier een filmpje kunnen draaien, ik doe het even niet. Maar Waymo, ik denk dat jullie het allemaal hebben gezien. Autonoom rijden is niet meer iets van de toekomst. Tesla heeft het als eerste geclaimd. Kon je nog afvragen of het echt helemaal autonoom was. Maar als je nu ziet in Phoenix, Arizona, grote stad in de Verenigde Staten, is een vloot van 120 auto's op dit moment, as we speak, op de weg. Zonder dat er een chauffeur in zit, kan je met een app boeken. Je kan gewoon instappen en hij brengt je waar je heen moet. Ik geloof dat er 1 ongeluk is gebeurd in de eerste week. That's it. Het is al een maand live, dus het gebeurt al. Dit is gewoon niet echt meer toekomst. Het gebeurt al. Nou, het is natuurlijk heel erg belangrijk als jij autofabrikant bent, is dit wel een hele belangrijke trend. Want waarom zou ik nog een auto gaan kopen? Waarom zou ik hem nog bezitten? Als ik nu een auto koop, is heel vaak de auto een verlengstuk van wie ik ben. Het is een manier om het te uiten. Ik heb een BMW, dus ik ben een bepaald type persoon, succesvol. Of ik heb een, laat maar zeggen, Fiat Panda. Maakt me niet zoveel uit. Ik moet gewoon voor weinig geld naar de supermarkt. Ik noem maar iets. Dus... Dat is wel een hele belangrijke trend waar we ook mee te maken hebben als het gaat om elektrisch rijden. Nou, dit is meer een plaatje om een beetje aan te geven. Je ziet nu links allemaal dingen die we kennen, gemeentes, OEM's, dat is een moeilijk woord voor autofabrikanten, rentals, dus het verhuren van auto's. Technologiepartijen, iedereen is bezig waar wij denken dat je het heel simpel zou kunnen zeggen aan de rechterkant. Je krijgt mensen die nog steeds een auto kopen, dat blijft gewoon bestaan, maar die zal wel autonoom zijn. Ik zou er heel graag een hebben nu. Ik rij vrij veel op en neer naar mijn werk en dat doe je echt niet meer voor je lol tegenwoordig. Deed dat misschien 10 jaar geleden nog, maar het beste is als het een rijdend kantoor is en je kan gewoon aan het werk zijn en je auto brengt je van A naar B. Kan je hem nog steeds zelf bezitten? Je kan ook in het midden shared autonomous, kan je hem nog steeds in je eentje in gaan zitten. Dus hij is niet meer van jou, staat niet meer op je oprit, maar je roept hem op met een app. Ga je in je eentje in zitten, ga je naar je werk, ga je terug. Maar je kan hem ook delen met anderen, dus dat spoelt. En last but not least, public transportation. Maar wat je hier wel in ziet is, eigenlijk zullen heel weinig auto's of geen auto's op termijn meer niet zelf kunnen rijden. Nou, wat we ook zien is de connected car. Is een iets andere invalshoek van technologie. Ik zag volgens mij een maand geleden de ANWB op de Nederlandse tv marketen. Koop een dongel of iets wat erop leek. Stop het in je auto en vanaf dat moment kun je via je ANWB-app zien of je auto al toe is aan onderhoud. Of de olie niet te warm is. Of allerlei dingen die gewoon uit de bus en uit het informatiesysteem van je auto ontsloten kunnen worden. Nou, is ook een belangrijke trend waarom je hebt het nodig om bijvoorbeeld op afstand je auto open en dicht te kunnen doen. Zeker bij carsharing is dat van belang. Dat is ook een hele belangrijke trend die je ziet in Autoland. Neem een voorbeeld. Ik heb een zoon van 13, die vindt 2 merken cool. Tesla. Maar het andere merk is Opel. En daar was ik wel een beetje verbaasd over, want wij zijn thuis niet echt voor Feyenoord, wat volgens mij ooit hoofdsponsor was. Maar waarom is die voor Opel? Opel heeft OnStar en een Opel is altijd online. Betekent niet via de hotspot van je ouders naar buiten moeten en moeten internetten, maar een Opel is gewoon standaard altijd connected. Bij de jeugd, jaar of 13, is dat veel belangrijker dan het merk auto. Is die auto connected? Kan ik naar buiten? Waar komt dat eigenlijk een beetje allemaal bij terecht? Dus als een auto autonoom is en een auto is open, hij is connected, je kan erbij. Dan ga je naar mobiliteit als een dienst. Jullie kennen allemaal Uber, Car2Go, Amsterdamse voorbeelden. En ik denk ook heel sterk in Nederland, maar eigenlijk in heel Europa en in de wereld aan het opkomen. Private lease. Is ook niet meer je auto hebben, maar is gewoon als privépersoon je auto leasen. Dus allemaal belangrijke trends in Autoland die er denk ik op neerkomen minder
misschien niet heel sterk, maar daar verschillen de autofabrikanten in. Minder privébezit en grotere geconcentreerde eigenaren van groepen auto's. Dus leasemaatschappijen, fleet owners, nou, allemaal partijen die daarmee bezig zijn. Ook volgens mij momenteel gelanceerd net in Amsterdam. Een app, dus weer vanuit je telefoon. En niet alleen een auto, maar eigenlijk mobiliteit veel breder. Dus combinatie van duidelijk het OV, openbaar vervoer, of een fiets, of een auto, of combinaties daarvan, die je allemaal eigenlijk vanaf je telefoon kunt gaan oproepen en gebruiken om van A naar B te gaan en je mobiliteitsbehoeften mee in te vullen. Dus achtergrond bij elektrisch rijden. Nog maar even laten zien, het is een beetje een raar plaatje, maar eigenlijk is het om aan te geven. De meeste mensen in Europa of in Nederland, in ieder geval gezinnen, geven ongeveer 1000 euro per maand uit aan een auto. Aan mobiliteit. Dan heb ik het alleen nog over automobiliteit. Dat is ongeveer 1000 euro per maand. Nou, als dat allemaal als een dienst zou worden afgenomen, net zoals je rechts niet meer naar een winkel gaat, maar de e-commerce zou doen, dan is dat een ongelooflijk grote markt. Als iedereen 1000 euro per maand aan een bedrijf zou besteden om van A naar B te gaan, dan is dat een van de grootste markten. Veel groter dan Netflix, Spotify, Apple Music, die je net rechts naast die rode lijn ziet. Dus het is een hele grote, belangrijke ontwikkeling. Ik ga even een beetje doorknikken. Dit vind ik denk ik wel een van de leukste plaatjes voor misschien vandaag ook nog om het over te hebben. Wat je zal zien is dat er dus ook hubs komen. Je moet van de ene manier, als je niet meer zelf een auto hebt, die hub die staat op je oprit of die staat voor je deur of in je parkeergarage van je flat. Maar als je niet meer zelf een auto hebt en je maakt gebruik van verschillende manieren van transport, dan komen er, en dat zie je ook al gebeuren in steden, veel meer van die overstaphubs. Ik geloof dat Den Haag heeft net een nieuwbouwwijk in de Binkhorst aanbesteed. Daar mag de projectontwikkelaar het alleen maar doen als er niet meer dan 0,7 parkeerplaats per woning is. Nou, dat is ongeëvenaard laag in Nederland. Dat betekent, ja, een auto bezitten, dat gaat dus eigenlijk niet meer. Je moet wel naar zo'n soort hub toe. Je moet voor verschillende dagen verschillende manieren van transport kiezen. Dus interessante punten, want hier krijg je natuurlijk ook meteen opladen, oplaadpalen, auto's die elektrisch klaarstaan. Hele interessante plekken om over na te denken wat daar moet gebeuren. En je ziet ook veel carsharing projecten nu ontstaan samen met de APCOA's en de Q-Parks. In voor de laatste stukken de steden in. Je ziet dat Hyundai met de Ioniq in Nederland besloten heeft om er 300 in Amsterdam neer te zetten om ook maar carsharing te gaan doen. Kortom, allemaal dingen waar partijen mee bezig zijn. Dit is dan de andere kant, de rechterkant, de groene kant. Er zijn twee dingen, ik weet niet of iedereen zich dat beseft, maar eigenlijk met name twee belangrijke drijvers. De ene is natuurlijk weg met carbon, met CO2. Dus zorgen voor schone brandstoffen, niet meer fossiele brandstoffen. En de andere heeft te maken met de luchtkwaliteit. En dat is misschien nog wel de sterkste drijver in heel Europa. Dat heeft te maken met NOx en kleinstof. En dat is met name diesel. En in Europa is bij wet zijn de gemeenten verplicht om te zorgen voor goede luchtkwaliteit voor hun inwoners. En daarom zie je eigenlijk al die bordjes, en ik geloof, ja, de umweltzone, bij heel veel gemeenten ontstaan dat je met een oude diesel de stad niet meer in mag. Is een andere drijfveer dan weg met fossiele brandstof. Heeft natuurlijk wel met elkaar te maken, maar zit ook een andere wet achter. En gaat eigenlijk ook wel heel erg hard op dit moment. Je zal maar een mooie oude diesel hebben. Ja, je zult hem echt weg moeten doen, want je kan er gewoon niet meer in. Energietransitie, misschien nog even kort. Wat je ook ziet is de definitie van een elektriciteitsnetwerk. En er zijn mensen die weten dat beter dan ik, denk ik vandaag. Is dat aanbod en vraag moet precies gelijk zijn, anders heb je een probleem. Dus in een energienetwerk moeten aanbod en vraag precies gelijk zijn. En er zijn hele systemen en hele complexe, hebben we in de loop van een eeuw geleerd in het elektriciteitsnetwerk, om het zo te voorspellen dat we precies evenveel centrales aan hebben staan als dat mensen het licht aandraaien of mensen hun auto opladen. Maar dat is een heel erg moeilijk te managen systeem. En wat je ziet is dat met name aan de linkerkant wordt het steeds lastiger bij het opwekken van energie. Want hoe meer zon en hoe meer wind je gebruikt, hoe onvoorspelbaarder ook de productiekant wordt. Dus je ziet dat dan niet alleen de vraagzijde van de elektriciteit gaat fluctueren als elektrische auto's gaan laden aan het elektriciteitsnetwerk. Maar je ziet ook dat het opwekken van energie minder stabiel wordt. En in de onbalans van die twee zullen we dus ook heel veel moeten doen. En dat is met name opslag ofwel balanceren met het netwerk.
Nou, dit nog even als plaatje. Op dit moment 85% van alle energieconsumptie, ook van ons, ben ik bang. Ik denk toch dat heel veel van ons ook gewoon met het vliegtuig op vakantie gaan. Of nog een gasgestookte ketel in huis hebben, is fossiel. Maar zodra je naar het stopcontact gaat, is een ingewikkeld plaatje dit. Maar in dit plaatje staat eigenlijk, uit een elektriciteit, uit een stopcontact, komt in Europa of zelfs wereldwijd gemiddeld maar 43% fossiele brandstof. Dus alle zaken die elektrisch worden opgewekt, of eigenlijk die de goede energie, de niet-fossiele brandstofbronnen, die zijn ook eigenlijk allemaal gekoppeld aan het elektriciteitsnetwerk. Nou, er is wel groei voorzien, dat is het andere stuk van dit plaatje voor renewable energies. De vraag is, kunnen we het bijbenen? Want we zullen steeds meer dingen aan het stopcontact gaan hangen, ook steeds meer auto's. Maar kunnen we dan ook de productie eigenlijk steeds verder en schoner maken? Maar op zich beter om een elektriciteitsnetwerk te gebruiken dan een tankstationnetwerk op de hele korte termijn. Ook als je niet het goede energiecontract hebt, bij wijze van spreken. Nou, dan nog heel even, en dan denk ik dat er wel genoeg is voor de inleiding. Maar goed, dat laat ik ook een beetje aan jou over. Dit is wat wij zien op de as van auto's, wat er gebeurt. Nu nog heel veel diesel en benzine. Wat we zien is dat diesel het grootste probleem heeft. Sowieso qua imago, ook die binnensteden die ik net zei, waar je niet meer in mag voor de schone lucht. En je ziet het nu eigenlijk, en dat is misschien nog wel leuk ook voor paneldiscussie of later, je ziet dat de eerste leasemaatschappijen, dat het daar ook gewoon pijn doet in de portemonnee. Dus het is een financieel probleem geworden van een bedrijf, want de restwaarde van diesels is bijvoorbeeld in de Duitse markt het laatste jaar met 600 tot 1000 euro gedaald. Nou, het hele businessmodel van een leasemaatschappij is een nieuwe diesel kopen, hem een paar jaar laten bereiden voor geld van iemand die bij een bedrijf werkt, en hem dan weer verkopen voor de restwaarde. En als die restwaarde minder wordt, dan is dat meteen een probleem voor de winst van een leasemaatschappij. Dus wat je ziet is dat leasemaatschappijen in Europa hebben gemiddeld 85% van de auto's zijn diesel. En je ziet dat ze dat niet meer willen. Dus je ziet dat ze zo hard mogelijk nu gaan pushen om bedrijven geen elektrische en medewerkers geen dieselauto's meer te laten rijden. Maar ofwel naar benzine, maar liefst in één keer naar hybride en ook naar elektrisch te gaan. Dus dat is een belangrijke driver voor, nou, in ieder geval een bedrijf als ons. Maar ook goed dat bedrijven dus nu daadwerkelijk de nadelen ondervinden van fossiele brandstoffen. Gewoon in de portemonnee. Nou, dat bij links, diesel een probleem. Hybride zijn veel discussies over. Total cost of pollution, zal ik maar even zeggen, is het. Want je hebt en een brandstofmotor, een zogenaamde ICE, een internal combustion engine. Maar je hebt ook een elektromotor er nog bij en een batterij. Dus er is wel heel veel geproduceerd voordat dat ding een keer gaan rijden. Daarom is die ook duurder. Maar levert die nou ook wat op over de tijd? Nou, ik ben een beetje opgehouden met die discussie of die discussie te volgen. Wat ik zie is dat het een heel goed transitiemiddel is. Je ziet dat het mensen laat wennen aan een andere manier van rijden, ook elektrisch rijden. Even voor jullie beeld, misschien de gemiddelde daily commute, dus de dagelijkse woon-werkafstand in Europa, is 38 kilometer. Dus als jij een hybride auto hebt met een batterij van 40, 50 kilometer, dan kun je 200 dagen per jaar op en neer naar je werk rijden volledig elektrisch. Oftewel 10.000 kilometer, 12.000 kilometer per jaar volledig elektrisch. En dat is gewoon goed. Dan ben je er alvast aan gewend. En je ziet ook dat uit onderzoeken blijkt, mensen die een hybride auto hebben, hun volgende auto is een elektrische auto. In grote, of dat is eigenlijk de meerderheid van de mensen, geeft dat aan uit zo'n onderzoek. Dus misschien niet ideaal, maar heel belangrijk in de transitie. Omdat het ook mensen, consumenten, doet wennen aan ander gedrag en andere mogelijkheden. Nou, tot slot, en dat zien wij eigenlijk als het belangrijkste, de hele aandrijflijn van auto's, die moet elektrisch worden. En dat is denk ik ook precies waar de auto-industrie mee worstelt. Het was net in het voorgesprek al even aan de orde. Hoe lang doen ze erover? Houden ze het tegen? Is het een lobby? Je kunt het ook anders zien. Ik denk dat dat deels soms wel klopt. Ik denk dat wat je ook moet beseffen is, volgens mij worden er iets van, nou, in de vier kernlanden waar wij actief zijn, Engeland, Duitsland, Frankrijk, worden 9 miljoen, 10 miljoen auto's per jaar verkocht. Er worden dus wereldwijd een veelvoud daarvan verkocht. En die hele toeleveranciers, dat hele ecosysteem van toeleveranciers en autofabrikanten zal dus in plaats van olie, zuigerveren, versnellingsbakken moeten leren om elektromotoren te maken, in te kopen, lithium-ion te snappen en in te kopen in voldoende getalen. Nou, dat is een proces. Punt.
Hoe lang duurt zo'n proces? 10 jaar, 15 jaar, 20 jaar? In ieder geval geen 2 jaar. Ja, en wat dat betreft zijn wij best een realist. Wij doen het ook al lang sinds 2009. Op dit moment kunnen de auto's gewoon niet geleverd worden. De Opel Ampera i, waar we grote verwachtingen van hadden, bijna niet beschikbaar. Tesla Model 3, veel en veel later dan gezegd. En in essentie ook allemaal duurder. Dus het is nog niet zo makkelijk, zelfs voor de partijen die echt graag willen, om die overgang te maken naar elektrische fabrikage. Dus dat is een andere kant om te zeggen, ja, lobby, vertragen. Er is ook wel het een en ander voor nodig, zelfs als je het wil. Een heel ecosysteem moet om. Nou, als dat eenmaal zo is, dan denken wij dat het een hele kleine stap is om ook in grote getalen, want dan heb je volume bovenop die elektrische aandrijflijn en een batterij. Je zou de batterij kleiner kunnen maken en dan kun je er een waterstof, een brandstofcel bovenop zetten op je auto. Nou, dan zijn we ook meteen uit alle problemen waar iedereen over heeft. Als iedereen elektrisch gaat rijden, dan ontploft het grid. Het elektriciteitsnetwerk. Het mooie is, als je een kleine brandstofcel hebt en één auto in jouw straat heeft er één. En die zet hem 's avonds even aan als iedereen naar het toilet gaat. Of naar het toilet is dan water, maar goed. Het licht aan doet, tv kijkt en dat soort zaken. Dan heb je genoeg power om een hele straat te voorzien vanuit die brandstofcel. En kun je eigenlijk met die hele straat off the grid gaan. En op het moment dat er de zonnepanelen of een aantal windmolens die in die straat staan overcapaciteit hebben, kun je die weer gebruiken om met die brandstofcel een stuk waterstof te maken. Dus daar zie ik wel echt nog heel veel mogelijkheden. Is nog weer veel verder weg. Maar als de auto's een elektrische aandrijflijn hebben en een batterij, kun je de batterij kleiner maken en zou er heel goed een brandstofcel in kunnen. En ga je af en toe waterstof tanken. Maar we krijgen dan gedistribueerde, hele krachtige energiecentrales. Achterin een auto bijvoorbeeld. Nou, ik denk dat ik eigenlijk wel door het beste van het verhaal heen ben. Je ziet dat... Ja, ik kan nog heel veel vertellen, maar misschien moet u anders ook maar vragen stellen. Je ziet hierachter het plaatje wat we denken dat er gebeurt met de verschillende brandstoffen. Dus dat donkerblauw is diesel. En je ziet dat in 2032 helaas, best nog wel heel veel diesel zal worden gebruikt. Het is duidelijk minder dan nu, maar het is ook echt nog niet weg. Het is een proces, het is een transitie, het is geen revolutie. Maar het is wel, volgt wel een S-curve. Dus op een gegeven moment worden van de nieuwe auto's, verwachten wij, zeker de helft elektrisch verkocht. Dat betekent dat voordat het hele wagenpark om is, ben je 7 à 10 jaar verder. Of tenminste, dan is pas de helft van het hele wagenpark ook elektrisch. Dus ja, dit is denk ik ook nog even om realistisch te zijn. Dit zijn best agressieve prognoses. Er zijn agressiever hoor, maar er zijn ook die langzamer zijn. Dus reken er nou niet op dat in 2032, 14, 15 jaar van nu, dat het echt helemaal anders is. Maar het is wel zo dat de helft van de auto's die verkocht worden wereldwijd elektrisch zullen zijn. Dat verwachten wij. Nou, daar wou ik het even bij laten qua introductie. Dankjewel, Sietse. Zijn er vragen? Nou, dit is een typische S-curve. Dus dat gaat dan niet verder. Dus dat betekent eigenlijk, er zijn toepassingen waarvoor diesel toch beter is of blijft. Of een benzineauto toch beter is of blijft. Dus transport of zo? Ja, bijvoorbeeld heel zwaar verre afstand transport. Waarbij echt de auto de hele tijd, of de vrachtwagen de hele tijd moet rijden. Nou, dit is cars, maar de definitie van car is altijd lastig. Is het wel of niet met kleine busjes? Tot waar zijn die dan? Dit zijn ook nog eens prognoses van de Bloombergs. Vaak zijn die definities niet waterdicht. Ik denk niet dat het voor vrachtwagens geldt hoor. Dat ben ik mee. Dus het voorbeeld dat ik gaf ging over vrachtwagens, zie je niet of van toepassing. Wat wordt de toekomst van... Wacht even hoor, dan ga ik misschien toch even... Ga anders even staan, zeg even wie je bent, want anders dan wordt het zo één op één. Ik ben Jochem Buineman en bestuurslid van de Vereniging Elektrische Rijders. En mijn vraag is, hoe zie je de toekomst van Wheelmotion op het moment dat die waterstof ook een rol gaat spelen? Gaat Wheelmotion daar dan ook iets mee doen? Of gaat het over Shell? Ja, nou, Wheelmotion zie ik daar niet iets mee doen. Wij zijn echt helemaal gefocust op het mogelijk maken van elektrisch rijden en elektrische dienstverlening. Dus dat is het antwoord van Wheelmotion, van Shell. Ik kan geen antwoord geven voor Shell. Ik kan wel vertellen wat ik weet van Shell. En Shell is natuurlijk bezig met waterstof, nu al. Waterstof lijkt op
ook op wat ze nu doen. Dat is namelijk spul brengen naar een centrale locatie waar je het dan weer uit kan geven aan auto's. Dus dat ligt bij hun wat nader aan wat ze gewend zijn, zal ik maar zeggen, over gedragsverandering. Daarom denk ik dat ze ook eerder waren met waterstof dan met elektrisch rijden. Maar Shell ziet wel heel nadrukkelijk een mozaïek van oplossingen ontstaan qua brandstoffen. Dus daar zit waterstof in, daar zit elektronen zitten daarin. En daar zit dus ook deels benzine en diesel in. Begrijpt jouw achterban dat je nu onderdeel bent van Shell? Of zeggen ze ook, je zit nou helemaal te greenwashen? Je wordt een deel van mijn achterban was doen. Dus dat was wel spannend. Dus ik denk dat wij ook in de aandeelhoudersvergadering en met de bestaande aandeelhouders, maar ook de founders van het bedrijf, hebben het er wel over gehad van wat doe je? En wat vinden we van Shell? En dat is natuurlijk heel spannend. Shell heeft zeker aan de buitenkant en in Nederland niet het imago van iemand die voorop loopt. En volgens mij gaat het een beetje met horten en stoten. Soms lopen ze wel eens wat voorop. Dan gaat de olieprijs stort weer in. En dan denken ze, toch maar weer verkopen al die mooie projecten en dingen die ze hebben gehad. Dus de vraag is natuurlijk, hoe betrouwbaar is zo'n partij? Ik denk wel dat je nu ziet, net zoals alle grote autofabrikanten, de commitments die nu gedaan worden, de investeringen die gedaan worden, die zijn enorm. Dus dat doe je niet omdat je niet van plan bent of omdat je niet gelooft dat een trend is die doorzet. En dat dat echt een werkelijkheid gaat worden. Okay. Maar goed, de beste om dat aan te vragen is Shell. Hoor. Maar Marjan van Loon die wel de verhaal wel groen doet, moet ik zeggen. Dat verhaal is groen. Ik denk voor nu genoeg, of heeft iemand nu nog een vraag? Ziet ze, komt zo nog weer terug in het panel? Ja, dan is het voor nu. Mooi. Hartstikke goed, dank je wel. Ja, Hans Nijland is van het Planbureau voor de Leefomgeving en hij zal een column voor ons uitspreken over wie die elektrische rijder nou precies is. Ik ben heel benieuwd wat voor randstedelijk type of niet dat is. Daar ga ik het over hebben, ja. Nou, ik pak hier toch mijn bril bij, want dit... Ja, ik zal even de microfoon... Ja, dank je. Oh, ja. Oh, die doet het ook, denk ik, hoor. Ja? Dan is die prima. Die doet het. Oké. Okay. Right on. Ik fiets graag. En autorijden vind ik ook leuk. Muziekje aan en ontspannen op weg in mijn eigen privéauto. Ik rijd nooit in de spits, moet ik zeggen. Maar ik wil het hier eerst eens hebben over de zakenauto. En dan met name over de elektrische zakenauto. En dan bedoel ik zowel de plug-in hybride als de volledig elektrische. Vorige kabinetten hebben er heel veel aan gedaan om de zuinige elektrische zakenauto te stimuleren. En vooral via kortingen op de bijtelling. En dat is goed gelukt. Nergens in Europa rijden er meer plug-in hybrides rond dan hier. Op een gegeven moment waren de Mitsubishi Outlanders niet meer aan te slepen. In 2015 ging bijna de volledige Europese productie naar Nederland. Die auto's worden bijna allemaal gereden door zakelijke rijders. En sowieso is in Nederland 98% van de elektrische auto's momenteel gereden door de zakelijke rijder. Maar om het geheel even in perspectief te plaatsen, van de ongeveer 8 miljoen auto's die er in Nederland rondrijden, zijn er zo'n 120.000 elektrisch. Dus pakweg 1,5%. En die andere 98,5% rijdt dus op fossiele brandstof. En voordat we met z'n allen elektrisch rijden, zoals het kabinet wil, moet er dus nog wel het een en het ander gebeuren. En dat moet dan ook nog liefst een beetje snel gebeuren, want we hebben 2 jaar geleden het klimaatakkoord van Parijs getekend. En dat betekent dat we ons op moeten maken voor de energietransitie. Het kabinet heeft de ambitie dat als we in 2030 een nieuwe auto kopen, of dat nu zakelijk of privé is, dat dat dan een elektrische is. En dat is dus geen verre toekomstmuziek meer, dat is al over pakweg 12 jaar. En hoewel de zakelijke rijder uit financiële motieven dus soms wel elektrisch rijdt, aarzelt de privéconsument nog. Voor hem geldt de korting op de bijtelling niet. De elektrische auto is duur in aanschaf.
Je weet ook niet wat je ervoor terugkrijgt als je hem later wilt verkopen. De actieradius is beperkt. Het laden is soms een gedoe. En je kunt het vergeten om nog met je caravan op vakantie te gaan. Zo blijkt ook uit recent ANWB-onderzoek. Dat roept de vraag op, wie koopt er dan privé een elektrische auto? Om te beginnen zal niet iedere consument geneigd zijn om zo'n auto te kopen. Het gaat in het begin om een groep voorlopers. En hopelijk snel daarna gevolgd door de rest van de consumenten. Het gaat er dus nu ook om die voorlopers te bereiken. Maar wie zijn dat dan? Heel veel is daarover nog niet bekend. Maar uit Nederlands onderzoek weten we dat die zogeheten early adopter meestal een man is. Hij is hoog opgeleid, heeft een hoog inkomen, rijdt vaak met de fiets, maar neemt ook dikwijls de trein voor de langere ritten. Maar hij rijdt ook regelmatig met de auto en dat doet hij dan door snel op te schakelen en lang uit te rollen. Het nieuwe rijden, zogezegd. Hij eet vaak streekproducten en is begaan met natuur, milieu en klimaat. En dat kun je ook zien, want hij heeft zijn huis vaak goed geïsoleerd en heeft dikwijls zonnepanelen op zijn dak. Uit buitenlands onderzoek komt verder naar voren dat hij meestal geïnteresseerd is in nieuwe technische snufjes. En dat hij vaak in de wat kleinere steden woont. Nou, als je dat dus naar Nederland doorvertaalt, is het dus in ieder geval zeker niet alleen een randstedelijk gebeuren. Mocht u dat soms denken. Bij het kopen van een auto spelen twee soorten factoren een rol. Zo blijkt uit onderzoek van Linda Steg van de Universiteit van Groningen. Kort samengevat zijn dat de lust en de must factoren. Om met die laatste te beginnen, prijs, actieradius, laadruimte en zo, dat moet allemaal kloppen. Die zijn een must. Maar vervolgens spelen vooral lustfactoren een rol. Status, imago of ook dat het leuk is om in een elektrische auto te rijden. Bijvoorbeeld omdat je zo lekker stil rijdt of zo snel kunt optrekken. Om de grote groep consumenten te bereiken lijkt het mij van belang om vooral dat fun aspect veel meer te benadrukken dan we nu doen. En ik ga hier niet beweren dat die overgang naar elektrisch rijden gemakkelijk zal zijn. Maar de auto-industrie bereidt zich er wel op voor door fors te investeren in nieuwe elektrische modellen. Er komen er steeds meer, ze worden goedkoper en ze kunnen ook steeds verder rijden. Wat dat betreft ziet de nabije toekomst er redelijk goed uit. En niet alleen in Nederland komen er in rap tempo steeds meer laadpalen, ook in het buitenland is dat het geval. Al moet daar nog wel een forse inhaalslag gemaakt worden. Maar goed, om deze column af te sluiten. Deze hoogopgeleide man met zonnepanelen op zijn dak rijdt straks lekker elektrisch terug naar huis. Met de trein. Ik dank u voor uw aandacht. Dank u wel, Hans. We zien jou zo weer. Yes. Terug aan tafel. Dank voor je prikkelende column. Peter. Peter Teffer, zou jij bij mij aan tafel willen komen zitten? Schrijver van Dieselgate, hoe de industrie sjoemelde en Europa faalde over het Volkswagen-schandaal. Ik moet heel eerlijk zeggen, het is echt... Koop dat boek, mensen. Want ik moet zeggen, ik heb dat hele Volkswagen-schandaal zo in de krant wel meegekregen. En op een gegeven moment, dan, als je dan de follow-up van de follow-up mist, dan denk je van, hoe zit het eigenlijk allemaal ook weer? Je hebt het helemaal heel duidelijk opgeschreven en verwoord. En het is wel een stuitend verhaal. Even om daarmee te beginnen, hoe kwam jij hier zo ingerold? Ik werk al... Pak even de microfoon. Aan, geloof, test. Ja. Sinds 2014 werk ik voor EU Observer. Dat is een nieuwswebsite dat zich met EU-zaken bezighoudt. En energie, klimaat, milieu, dat waren zo'n beetje al mijn thema's. Toen het schandaal losbarstte,
Na een paar maanden besloot het Europees Parlement om daar een onderzoeksenquête naar te doen. Dat was voor het eerst in 10 jaar. En zei de hoofdredacteur, dan moeten we niet hebben dat zo'n rapport dan in een laadje verdwijnt en dat niemand daar wat mee doet. Dus die heeft mij erop gezet. En gezegd, ga nou naar al die hoorzittingen en volg dat. En ik heb ook zelf heel veel aanvullend onderzoek gedaan, omdat zo'n parlementsenquête heeft natuurlijk een beperkt mandaat. En ik heb ook breder gekeken. Mm-hmm. En dat heeft zo'n 8 maanden geduurd. Ongeveer 100 artikelen heb ik daarover geschreven online. En toen bleek er ook wel een boek in te zitten, inderdaad. Ja, en dan heeft iedereen een beetje boter op zijn hoofd, hè? Zowel de auto-industrie als nationale lidstaten als de Europese Commissie. Maar waarom je heel graag vanavond hier ook wilde hebben, is omdat uit de monitor van de elektrische rijden van het ANWB blijkt dat er ook bij elektrische auto's gesjoemeld wordt. Dus jij kan nog voorlopig even vooruit met mooi, je... Gelukkig. Kun je dat uitleggen, hoe dat zit? Nee. Het is dezelfde methode als bij de diesels gebeurde. Ja. Wat er bij de diesels is gebeurd, en dat is dus niet alleen Volkswagen. Dat denken de meeste mensen misschien, maar een heleboel autofabrikanten die diesels verkopen, die hebben hun auto's op zo'n manier ontworpen dat die niet consequent schoon zijn, maar alleen in de omstandigheden die in het testlaboratorium gebeuren. Die omstandigheden zijn bekend. Je weet dat het 20 tot 30 graden Celsius in het laboratorium is. Dus er zijn heel veel auto's die bij 17 graden Celsius of lager bijvoorbeeld gewoon minder, hè, die filter doet het minder goed. En vooral komt dat door kostenoverwegingen. Het is gewoon duur om een goed filtersysteem te installeren, zeker in een kleine auto. Wat hebben we in Europa? Veel stimuleren van diesels en een behoefte aan kleine auto's, want steden en zo. En dat is misschien goed om nog even een stap terug te doen. Waarom hebben we eigenlijk zoveel diesels? Want dat is best wel uniek in de wereld. Ik geloof dat we op 52, 51, 49% diesel zitten in Europa. Dat is nergens anders zo. En dat komt omdat midden jaren 90, toen het Kyoto-akkoord werd getekend, de auto-industrie massaal ook heeft gelobbyd en gezegd, luister, diesel, dat is heel goed voor het klimaat, want er komt veel minder CO2 uit. En dat is ook zo. Maar er komt wel heel veel stikstofoxide uit. De NOx werd al genoemd. En dat is heel slecht voor de gezondheid. Wat ze hadden kunnen doen is zeggen, nou, we maken gewoon mooie schone auto's. Maar ze kwamen erachter dat, of ze wisten natuurlijk, dat er niet zo heel goed werd gecontroleerd. Dat die laboratoriumtest heel beperkt is. En zoals bedrijven toch vaak zullen doen als de pakkans heel laag is, hebben de mazen in de wet gebruikt. Mm-hmm. En als er mazen in de wet zijn voor het testen van elektrische auto's, en het gaat om geld, en het, dan zouden ze dat misschien weer kunnen doen. Ja, mm-hmm. Ja, want uit die monitor van de ANWB blijkt dan bijvoorbeeld dat de Nissan Leaf 100 kilometer minder op een volle accu kan dan de 250 kilometer die is beloofd. Dan 150, dan ben je er nogal snel, hè, zoals in Nederland. Nou heb ik ook begrepen, Peter, want hoe zie jij die lobby nu voor dat elektrisch rijden? Ik heb begrepen dat als je maar een beetje elektrische auto's produceert, ik zeg het even heel simpel, dan ben je eigenlijk al vrijgesteld van wat je verder nog maakt. Dus dan heb je een vinkje en dan kan je eigenlijk gewoon door met diesel en benzine. Nou, grappig dat je dat zegt. Ik weet niet of dat een indruk van je is of dat je het ergens hebt gelezen. Maar een paar weken terug heeft de Europese Commissie een nieuw voorstel gepresenteerd voor CO2-doelen voor 2025 en 2030. Mm-hmm. En daar hebben ze een nieuw mechanisme ingevoerd, hebben gezegd, autofabrikanten die een bepaald percentage aan elektrisch in hun vloot hebben, die mogen dat doel een beetje missen. Dus je mag iets minder je best doen bij diesel en vooral dus benzine, waar natuurlijk veel meer CO2 uitkomt, als je hem ook maar elektrisch hebt. Daar is natuurlijk kritiek op. Maar daar zit een of andere gedachte achter dat ze dat belonen, dat het beter zou werken. En dan ben jij journalist, dus jij aanschouwt dat. Maar wat vind je er ook iets van? Zo want min voor mogelijk. Mij klinkt. Ja, nee, maar je bent hier een goed gezelschap. Nee, want het klinkt voor mij raar dat je echt denkt van ja, weet je, als je die transitie in beweging wil zetten. Ja. Is dit dan wel de goede manier? Is dit dan lobby? Is dit verantwoord beleid? Overwegend dat er vele belangen zijn? Ja. Kan je dat iets meer inkleuren? Tuurlijk. Kijk, zo'n Europese Commissie die kan alleen maar een initiatiefwet, een initiatiefvoorstel voorstellen en heeft nog steeds de meerderheid nodig in het Europees Parlement en in de lidstaten. Kijk je alleen naar lidstaten, dan is bijvoorbeeld Duitsland heel belangrijk, want grootste land, veel bevolking, dus meeste stemrecht. Italië, Frankrijk zijn allemaal autoproducerende landen.
Dan gaat toch al heel snel die koppeling in werking van, oh, ik moet wel denken aan mijn nationale industrie en welke effecten dat heeft. Hetzelfde met de Europese parlementsleden. Die kunnen natuurlijk ook heel vaak toch een beetje nationaal gedacht gaan stemmen. En hoe denk jij dan dat die transitie naar elektrisch rijden gaat als je naar Europees verband kijkt? Dat zal misschien niet heel snel gaan. Want die elektrische... Wat ze dus nu hebben voorgesteld voor 2025, 2030 is als je, ik geloof 15% of 30% elektrisch in je vloot hebt, dan krijg je die bonus, dan mag je minder je best doen. Maar het is geen kwotum of zo. Dus je kunt ook zeggen, ik laat het en ik ga helemaal geen elektrische auto's doen als fabrikant. Dat kan. Dus er is eigenlijk geen enkele duw om wel elektrisch te doen. In China. In China zijn er wel quota. Ja. En veel autofabrikanten in Europa willen natuurlijk in China verkopen. Dus die zullen daar toch wel aan mee gaan doen. Maar ik wil nog wel even zeggen, ik weet eigenlijk niet of... Je vroeg, is er iemand tegen elektrische auto's? Ik ben niet tegen elektrische, maar ik ben ook niet voor per se. Want we hebben in Europa ook midden jaren 2000 gedacht, biobrandstoffen, dat wordt het helemaal. Uh-huh. Dat is ook veel beter voor het klimaat. Daar zaten heel veel negatieve consequenties aan die niet goed in kaart waren gebracht. Zoals ontbossing en mogelijk ook hogere voedselprijzen en dergelijke. En die subsidies en die incentives die in de Europese wet zijn gezet, die zijn ze later weer proberen af te zwakken. Ze hebben eigenlijk eerst een soort monster gecreëerd, namelijk een biobrandstoflobby. Die bestond natuurlijk nog helemaal niet. En nu, je hebt namelijk twee generaties biobrandstof, wordt een beetje technisch, maar nu wil de Europese Commissie graag meer naar die tweede generatie toe, omdat die minder slecht is voor het klimaat. Ja, dat zijn echt de stengels van de mais, maar niet de mais zelf, toch? Ja. Zo moet ik het zien, ja. Maar ze hebben natuurlijk wel nu die industrie gecreëerd van eerste generatie biobrandstoffen, waarvan volgens onderzoek sommige nog slechter zijn dan de fossiele brandstof die ze vervangen. En jij zegt, het zou best wel kunnen dat we het nog helemaal niet kunnen overzien, dat elektrisch rijden, wat het aan lithium, grijze energie die het gebruikt nog, ja. Dat zou kunnen. Je zal het zeggen of we wel echt op de goede weg zijn. Ja, en dat is misschien dan weer goed van de Europese Commissie, dat ze proberen om nog een beetje technologie neutraal te zijn. Omdat misschien dat je inderdaad wel weer op het verkeerde paad werd. Tegelijkertijd, ik ben even mijn gedachten kwijt. Ik hing aan je lippen. Ja. Tegelijkertijd. En de Europese Commissie, is die dan opgewassen? Want er zijn natuurlijk een paar landen, nou, met name Duitsland natuurlijk, maar ook Italië heeft een sterke auto-industrie, Spanje ook wel redelijk. Is die dan opgewassen tegen die landen? Uiteindelijk niet. Uiteindelijk zijn het de landen en het Europese parlement die bepalen of een voorstel erdoor komt. Maar je hebt ook al dat, voordat er een voorstel is van de Europese Commissie, wordt daarvoor natuurlijk ook al heel erg gelobbyd. En er is een heel proces voorafgaande waarin de auto-industrie, stakeholders noemen ze die in Brussel, heel veel ruimte krijgt om het debat te bepalen. En als het gaat over aantal zaken uit Dieselgate, heel veel secundaire wetgeving wordt als heel technisch gezien, maar is vaak zo gedetailleerd dat de auto-industrie haast nodig is. Of tenminste, die gedachte is er gekomen. En er is een heel belangrijk verschil tussen hoe in Europa en hoe in Amerika wordt gekeken naar wetgeving van emissie van auto's. In Amerika zeggen ze, nou, dit is de norm, moet je aan voldoen, gaan we testen en we vertellen verder niet hoe. In Europa zeggen we gaan zo en zo en zo en zo en zo testen en daar moet je auto aan voldoen. Dat heeft mede mee te maken dat we nog steeds 28 verschillende nationale autoriteiten hebben en er geen concurrentievoordeel moet zijn voor het een of het andere land. Dus alles moet precies zijn vastgelegd, zodat al die autoriteiten precies hetzelfde uitvoeren. Want er is geen overkoepelend Europees centraal orgaan dat die testen doet bijvoorbeeld. Ja, dus dat kan ons eigenlijk, want vaak is een strenge norm wel goed voor innovatie, hè? Want dan moet je... Ja. Dan moet je hoog springen. Amerika, dat blijkt ook heel erg uit jouw boek. Daar is het begonnen, hè? Daar kwamen ze erachter. Die zijn veel strenger dan wij zijn. Dus misschien schieten we ons wel een beetje in onze eigen voet met 28 lidstaten. Ik zit ook niet meteen veranderen, maar het kan een nadeel zijn. Dus. Maar dat is natuurlijk het fundamentele probleem van de Europese Unie. Het is niet een federale staat. Het is ook niet meer 28 soevereine staten. Het zit een beetje tussenin en daar vallen heel veel gaten. Want heel vaak is de Europese Unie datgene wat
politiek mogelijk is, hè, waar een meerderheid voor te vinden is. En dat is toch heel vaak economisch belang. Het kapitalisme, daar zijn we het met z'n allen wel over eens. Maar de mate van controle door de overheid op de volksgezondheid of het milieu, daar is geen consensus over. Dus vaak loopt het vrijmaken van de markt voor de industrie loopt vaak voorop. En controles en dergelijke, dat hommelt daar een beetje achteraan. Vaak na een schandaal wordt eraan gezegd, oh, misschien moeten we dit ook Europees aanpakken. Mm-hmm. En denk je dan dat er nog ruimte zou kunnen zijn voor zomaar een nieuwe speler? Ja, een Europese Elon Musk? Of? Ja, ik zie niet waarom niet. Nee. Ja. Dus dat is qua Europese regelgeving, is er een gelijk speelveld ook als iemand helemaal nieuw die sector in zou komen? Ja, hoewel het natuurlijk wel lastig is om je stem gehoord te krijgen in Brussel, denk ik. Want in Brussel, de lobby van de auto-industrie, dat is ACEA, dat is een best wel machtige lobbyorganisatie, die heeft volgens mij niet Tesla als lid. Dus die zal vooral de wat meer conservatieve leden te willen zijn. Ja, dus dan komt dat geluid misschien toch minder door. Ja. Heeft iemand een vraag voor Peter? Ja. Ik pak even de micro. Ja, daar ben je zeker goed voor. Ja. Ik vroeg me af, want een deel van je vraag gaat over de EPA en NEDC. Hebben jullie ook al naar WLTP gekeken? Dat is even een nieuwe testcyclus die eraan zit te komen. Is dat echter? Er wordt van gezegd dat dus veel dichter bij de waarheid ligt. Is dat ook zo? Ja. Ik zal even inderdaad uitleggen hoe of wat. Ja. Brussel is echt afkortingen gek. Die vinden dat fantastisch. Dus je hebt de test die in het laboratorium werd gedaan, heette heel lang de NEDC, de New European Driving Cycle. Maar die was helemaal niet zo nieuw meer, die kwam uit de jaren 70. Nu hebben ze de nieuwe straat is ook niet meer nieuw. De WLTP, de World Light Harmony, ik weet het niet. Dat is een nieuwere test. En die is iets realistischer. In de zin dat rijgedrag wat realistischer wordt nagebootst. Maar het is nog steeds in een laboratorium. Dus je benadert wel meer datgene wat er op de weg gebeurt. Maar het is nog lang niet hetzelfde als op de weg rijden en daar testen. En ja, het wat is de ANWB deed. Echt gaan rijden met zo'n auto. Ja, en die WLTP-test is ook nog volledig bekend. Dus als je wilt, kun je nog steeds Schummelsoffer ontwikkelen om precies die test te halen en verder niet. Want dat is het systeem in Europa tot heel kort geleden geweest. Je weet dat er een tentamen aankomt. Je weet wat de vragen zijn. Je gaat de antwoorden uit je hoofd leren. En je haalt het tentamen, maar je spreekt geen Spaans na afloop. Ja. Nu is het zo dat er sinds 3 maanden geleden ook inderdaad op de weg wordt getest. Daar zijn de omstandigheden veel breder. Dus moet je een veel betere auto eigenlijk maken. Een betere filter. Waarvan je zeker weet dat die al die verschillende omstandigheden ook haalt. Mm-hmm. Komt dat een beetje je vraag beantwoord. Ja. Iemand anders? Ja. Even naar je toe. Met de microfoon. Dan kun je hem heel goed horen. In deze grote zaal. Hoi, wie ben je? Doerle Bardok, gemeente Amsterdam. En hou me ook bezig met elektrisch vervoer. Ik vroeg me af, interessant om je verhaal te horen in eerste instantie. En dat van de lidstaten en de lobby en de rol die ze spelen, dat is denk ik duidelijk. Hoe zie jij de rol van steden? Want als je kijkt naar steden, dan is dat volgens mij vooral de plek waar diesels geweerd worden, waar minder auto's gestimuleerd worden. Niet zozeer alleen vies, maar gewoon minder autoverkeer in kader van de ruimte. Zie jij daar een grote rol voor steden om die transitie te versnellen? Ja. Ja, volgens mij nemen heel veel steden die rol al noodgedwongen. Ik kan me heel goed voorstellen dat mensen bij de gemeente een beetje gefrustreerd zijn door het hele verhaal. Want je zit alleen maar aan de ontvangende kant. Er is in Europa een systeem van mate van emissienormen, die euro 1 tot en met euro 6 zou je waarschijnlijk kennen. Maar die blijkt dus nu niet echt meer te kloppen, omdat dat gat tussen wat er in het laboratorium wordt gemeten en wat daadwerkelijk de uitstoot is, dat is in de afgelopen jaren veel groter geworden. En nu weten we waarom. Dat is het zoemelen geweest. Tegelijkertijd heb je als land, en dat wordt dan weer doorverwezen naar de steden, heb je inderdaad maximum hoeveelheden fijnstof die er in de lucht mag zijn en stikstofoxide, dat wordt niet gehaald. Dat is niet zo gek natuurlijk, want al die auto's zijn veel verder dan dat we dachten. Dus ik zie daar inderdaad wel een probleem en een spanningsveld, omdat volgens mij is ongeveer de helft van de landen in Europa heeft wel een of andere juridische procedure aan zijn broek hangen. En dat doet de Europese Commissie als bijvoorbeeld normen niet worden gehaald.
Maar dat is natuurlijk heel frustrerend geweest voor die steden, omdat zij niet betrokken zijn geweest bij het laten versloffen van die testen. Dus dan kun je ze niet echt vol verantwoordelijk houden. Maar omdat het nu eenmaal om volksgezondheid gaat, en dat wordt soms wel eens vergeten, ik probeer dat in mijn boek te benadrukken, dit gaat om mensenlevens. Hè. Elk jaar gaan er duizenden mensen vroegtijdig dood aan astma, COPD, allerlei longziektes, doordat de luchtkwaliteit slecht is. Dus er wordt inderdaad wel vanuit in verschillende steden wordt actie ondernomen. Dat is misschien niet zoals het meest gewenst is, want het is heel erg van oké, bam, jammer, je hebt een verkeerde auto gekocht, wat je als consument ook niet wist. Maar je wordt er wel voor gestraft. En dat blijft lastig. Er zijn wel initiatieven voor om te kijken hoe je beter kunt meten en onderscheid maken tussen die euro 5, euro 6. Wat nou wel een goede euro 6 is en niet een goede euro 6 auto. Maar dat is nog in ontwikkeling. Ja. Je bedoelt dat steden meer ruimte zouden moeten krijgen? Ja, die weren gewoon die vieze voertuigen. Ja. Dus ja. Ik kan me voorstellen dat in Duitse auto's niet meer vies bezorgd moet worden. Ja. Dat een fabrikant denkt dat het maar elektrisch gaat. Dat heeft natuurlijk wel een wisselwerking. Dat ze op een gegeven moment nu erachter komen als autofabrikant. Ik krijg mijn diesels niet meer verkocht. Tegelijkertijd, zo snel gaat het ook weer niet. Hè? Ook nadat Volkswagen een van de grootste EU-schandalen in onze geschiedenis achter zijn rug heeft, maakt nog steeds hartstikke veel winst, verkoopt nog steeds hartstikke veel auto's. Dus, ja. Ja, dat is wel cynisch eigenlijk, hè? Ja. Dat die consument denkt, oh, dat is toch wel een fijne auto. Ja. En dat heeft waarschijnlijk mee te maken dat die gezondheidsproblemen en het milieuprobleem, dat is niet direct. Ik denk dat als Volkswagen had gesjoemeld met airbags en dat er een paar mensen door het raam waren gevlogen, dat het dan heel anders was afgelopen, dit schandaal. Ja, terwijl het echt heel onethisch is. Ja. Wacht even, ik zit toch te dubbel. Ik doe nog één vraag, dan kom ik toch niks met de microfoon, want anders wordt het allemaal één op één. Ik hoorde in het kielzog van deze discussie ook over de vrachtwagens, waar een systeem werd gebruikt om het AdBlue, een goedje waarmee je de stikstof kan neutraliseren, meen ik, om dat uit te schakelen. Ja. Wat weet jij daarvan en hoe is dat aangepakt en hoe is dat gebeurd? Want dat, als je het over de gemeentes hebt, dat lijkt me ook heel erg. Ja, er waren vier verschillende testen toch uiteindelijk? De vrachtwagenindustrie is pionier op het gebied van sjoemelsoftware. Al in de jaren 90 is er een enorm schandaal geweest van truckfabrikanten die inderdaad veel te hoge uitstoot hadden, doordat ze tijdens de test een mechanisme hadden waardoor ze veel schoner leken dan dat ze waren. En daar hebben ze een fikse boete voor betaald. Ik weet het bedrag niet meer, maar het was veel. En ook als compensatie hebben ze in Amerika hun vloot sneller vernieuwd. Dus dat was een voorbeeld van hoe het ook kan. Hoe het nu precies zit, weet ik niet. Maar ik weet wel dat er best wel veel dieselvrachtwagens zijn die schoner zijn dan sommige dieselpersonenwagens. Gewoon netto. Dus ik denk wel dat die vrachtwagenfabrikanten op dat gebied lijken wel verbetering hebben ingebracht. Oké, het is goed. Jochem, dankjewel. Ja, dankjewel. Nee, want dat wordt lastig altijd. Dat is wel leuk, zo'n kleine zaal, maar als het dan heel erg één op één wordt, dan ga ik toch even daar doorheen. Iemand anders dan nog een vraag voor Peter? Of zijn we er dan doorheen? Ja, kom ik even bij jou. Kan dus nog een borrel zo, hè Jochem? Dus dat komt goed. Ja, ik ben ook van NewMotion, dus ik ben een collega van Sietse. Maar ik had vooral een vraag over, je noemde even Amerika en de strenge normering. Maar als we gewoon de twee vergelijken, Europa en Amerika, is het volgens mij wel zo dat Europa, zeker de auto-industrie, mijlenver voorloopt qua technologie, zeker qua brandstofmotoren, op bijvoorbeeld Amerikaanse bedrijven. Hoe zie je dat? Want de Amerikaanse auto-industrie loopt naar mijn idee best wel ver achter. Ja, dat vind ik moeilijk te beoordelen. Ik ben niet per se een kenner van de auto-industrie in Amerika, om die te vergelijken met die in Europa. Dus dat moet ik het antwoord schuldig blijven, denk ik. Ja. Vanavond omdat je zei, ja, de normering
regeringen zijn daar veel over. Mm-hmm. En strenger misschien wel. Ja. Maar dan lijkt het er misschien wel op dat zij dus blijkbaar dat gewoon aan hun laars stappen en dus gewoon de boetes betalen. Dat weet ik niet. Maar qua motoren stoten zij meer uit, veel meer brandstof gebruikt. Ja, dat is apart om te zien. Doen we het dan wel zo slecht in mogelijk? Dat is dan een beetje. De normering voor stikstofoxide is in de Verenigde Staten veel strenger dan hier. Dus daar mag je per kilometer veel minder gram stikstofoxide uitstoten. 4-6 keer strenger, toch? Echt, ja, gigantisch. Ik durf geen getallen te noemen, omdat ik het niet bij heb. Ja, ik was echt van, Ja. Oké, maar dat weet je dus niet. Nee, dat kan niet alles weten. Oké, nee, precies. Komt er nog een boek van je? Let's see. ik ben nog niet erg mee bezig. Maar ik volg het natuurlijk gewoon nog steeds. Had je gedacht dat het zo groot zou worden? Het schandaal? Nee. Nee, ik weet nog dat ik inderdaad op een gegeven moment, ergens in april, toen kwam er dus de april na september dat het bekend werd, kwam een rapport uit van de Duitse overheid met daarin allerlei tests van andere diesels. En ik had even een week geen tijd om het te lezen en ik had er verder ook niet eens over gelezen. Toen heb ik het gelezen. Toen dacht ik, oh mijn god, want daaruit bleek dat al die autofabrikanten op een bepaalde manier zoemelden. En dat vond ik wel erg schokkend, ja. Ja, dat het zo systematisch was. Ja. Oké, allemaal het boek kopen en lezen. Peter Teffer, dank je wel voor nu. En misschien komen we zo nog bij je terug. Maar je mag weer gaan zitten. Dank je. Gaan we weer terug naar Sietse. Waar ben je? Kom lekker zitten. Hans Nijland van het Planbureau voor de Leefomgeving en NUON. Aliet Wesselsboer. Aliet, waar zit je? Oh ja, daar. En Gideon van Dijk van ChargeTrip. Laat ik even met de nieuwe mensen die we nog niet hebben gehoord beginnen. Aliet, waar komt jouw naam vandaan? Ik heb de naam om te zeggen Aliet, maar het is echt Aliet. Het is eigenlijk Alida, maar ik ben de jongste van vier. Mijn moeder vond alles wat eindigde gewoon op een medeklinker mooi. Dus dat werd Aliet. Oké. Je zit er nu om, dan ga ik gewoon lekker naar de inhoud. Elektrisch rijden. Wat doen jullie om dat elektrisch rijden te versnellen? Allereerst zijn we aanbieder van laadoplossingen. Dus in de publieke ruimte, maar ook bij mensen thuis, bij bedrijven. Dus dat is het eerste. Tweede is dat we zelf nu hebben besloten om ons heel wagenpark te elektrificeren. Dat gaat in totaal om 3500 auto's. Mm-hmm. Dus dat is een hele mooie... Practice what you preach, gewoon beginnen met je eigen wagenpark. Walk the talk. Yeah. En dus dan komen we ook tegen van, waar lopen bedrijven tegenaan? Hè? Onze potentiële klanten. We zien ook dat er al best wel veel aanbod is. Mm-hmm. Maar dat eigenlijk ook nog... dat het bijvoorbeeld op het gebied van bestelbusjes ook nog heel erg tekort schiet. Dus dat is het tweede. En het derde is natuurlijk dat we ook leverancier en producent van energie zijn. Ja. Dat we ook fors inzetten op de verduurzaming. Dus de komende 5 jaar gaan we 5 miljard investeren in meer hernieuwbare energie. Om dat aandeel duurzame elektriciteit echt omhoog te krijgen. Nu zit dat zo'n beetje op 12% duurzame elektriciteit in Nederland. En dat moet natuurlijk veel verder groeien. Ja. Oké, we komen zo terug, denk ik, vooral nog even op de laadpalenproblematiek. Gideon, ChargeTrip, ik kan het niet gebruiken in Nederland. Nee, nog niet. Why not? Nee. Wat is het? Begin even met wat het is. Ik werk voor een bedrijf wat software bouwt voor elektrische rijders. En met die software leren wij van alles over hoe mensen rijden en waar ze laden. Hoe vaak ze laden, hoeveel ze daarvoor betalen. We krijgen er allemaal data uit en daarmee modelleren we eigenlijk predictive models voor de energieindustrie, maar ook voor fleet operators. En weet Tesla dat eigenlijk allemaal van mij? Tesla weet een hele hoop over jou, maar Tesla heeft maar een heel klein aandeel van de markt. Dus Tesla heeft een hele mooie vertically integrated solution. Dus alles zit van Tesla bij Tesla. Dus ze doen eigenlijk, als jij een Tesla rijdt, dan willen ze altijd dat je laadt bij een Tesla laadstation. En wij bedienen eigenlijk al die andere mensen die, zoals bij Renault, hè, wat je... Ja, dus jij verkoopt mijn gegevens, zeg maar, wat ik rijd, verkoop jij weer een andere partij? Nee. Nee, we bouwen echt navigatieoplossingen. Dus we plannen en we helpen mensen om hun range anxiety een beetje weg te nemen. En in een later stadium zal dat charge anxiety zal dat zijn. En dan met al die data die we daar leren we eigenlijk over hoe mensen, wat die menselijke behoefte is met dat elektrisch rijden. En dan kunnen we in die eigenlijk het veel grotere verhaal, die
sustainable energy transition, dan kunnen we daar modellaties voor maken. En bijvoorbeeld voorspellen nou ja, waar in dat grid er pieken ontstaan. Maar hoe neem je mijn anxiety weg? Dat ik al meteen weet, oh, bij die no-motion laadpaal staan er al 10. Ja, jij hebt range anxiety als je elektrisch rijdt, toch? Dat ja, zei aan zeker, oh, ja. Ja, heel veel mensen hebben dat. Ja, het is eigenlijk een ongefundeerde angst. Hè? Range anxiety lost zichzelf wel een beetje op. Dus dat is eigenlijk de angst. Ik zal even uitleggen wat het is. Dus het zijn heel veel mensen zijn bang om een elektrische auto te kopen. Omdat ze eigenlijk niet verder dan de rijkwijde van hun batterij durven te gaan. Dus op het moment dat die batterij op is, ben je natuurlijk bang dat je ergens langs de weg staat. Of op een of andere industrial estate om 3 uur 's nachts met huilende kinderen achterin. Nou, dat wil je in principe niet. En dus dat is een van de voornaamste redenen dat mensen zeggen van nou, nog even niet zo'n elektrische auto. Dus die range anxiety, dat is eigenlijk een angst die nu bestaat. Dat is de grootste reden waarom mensen niet elektrisch gaan rijden. Ja. Ja, dat is nog steeds de grootste reden geven. Ja, maar ja zeker als blijkt dat er enorm gerommeld wordt met die afstanden. Ja, precies. Ja, nou ja, kijk, en uiteindelijk is het niet helemaal gefundeerd. De New Motion, zeker in Nederland, we hebben... Ik weet niet hoeveel laatste stations de New Motion heeft, maar we hebben iets van 800 snelladers in Nederland voor een piepklein landje. We hebben iets van 30.000 publieke laadstationen, waarvan de helft 24 uur per dag beschikbaar is. Dus dat range anxiety, dat is iets wat in je hoofd zit, maar betekent niet dat het niet waar is. Nou, dus ik heb laatst wel een vliegtuig gemist. Ja, precies, nee, dat kan heel goed. De supercharger het niet deed en ik toen bij New Motion moest, dan duurde het 3 uur. Ja, dan is hij wel dus weg. Hoe los je dat nou op, die range anxiety? Dat doe je door... 1. Inzichtelijk te maken waar je kunt laden. Te zorgen dat alle data om die laadpalen heen, dat die klopt. Dus dat je weet wanneer die bezet is. Dat er niet 15 minuten latency op die data is die terugkomt van die palen. Dus je weet wanneer de rij is. Nou, je weet wanneer je kan laden. Ja, je weet wat het kost. Je weet of er in de buurt iets te doen is. Kijk, een Shell station en een BP, dat is min of meer hetzelfde, behalve bij een is de koffie lekkerder. Weet je wel? Maar in principe, je staat daar, je tankt, je gaat weer weg. Maar even, bij een laadpaal is dat heel erg anders. De ene laadpaal is absoluut niet hetzelfde als de andere. En daar komt range anxiety van. En als we even kijken naar Nederland, dan ik heb begrepen dat pas bij een acceptatiegraad van 7% of meer publieke laadpalen pas rendabel zijn. Daar zitten we nog niet op. Hè? Dan heb je er 150.000 nodig in Nederland. Klopt dat? We hebben er... Kijk even naar Nieuwland. Het hangt ook vanaf waar die staat. We hebben al laadpalen die rendabel zijn. Maar voor sommigen geldt inderdaad dat ze heel weinig worden gebruikt. Dat klopt. Want vinden jullie dit een van de grote barrières in een doorbraak naar meer acceptatie van elektrische auto's? Dat er gewoon meer laadpalen moet zijn en dat die sneller beschikbaar moet zijn, zodat je ook sneller kan laden? Zeker. Want dat is voor mij persoonlijk zo'n dingetje, dat je inderdaad bij de Tesla-charger ben ik in 20 minuten. Dat meer niet per se de oplossing is. Als je kijkt bijvoorbeeld naar de leefomgeving, dan heb je heel veel gemeentes die niet per se meer laadpalen willen plaatsen. Dus je wil niet op elke hoek een laadpaal. Het staat niet mooi, je bent parkeerplekken kwijt. Je wil wel dat die gebruikt wordt. Als die niet gebruikt wordt, dan staat dat ding daar voor niks. En dat kost alleen maar geld. Dus je wil juist op een hele goede manier laadpalen inzetten. Dat ze op de juiste plek staan, dat ze altijd optimaal gebruikt wordt, dat ze altijd werken. Ja, daar ben ik het wel mee eens, maar dan moet die laadpaal er wel snel komen. En wat nu dus soms het geval is, hè, dat inderdaad aanbod volgt vraag. Nou, dat is op zich een prima uitgangspunt, ook voor de kosten. Maar dat het dan in de praktijk toch best wel lang duurt voordat in de gemeente je aanvraag hebt gedaan, dat mensen begrijpen waar moet ik nou precies zijn en dat die paal er dan daadwerkelijk komt. En dat is natuurlijk wel heel belangrijk voor die consument, dat die de zekerheid heeft van als ik hem koop en ik wil een laadpaal bij mij in de straat en die is er nog niet, dan komt die er gewoon. En nu zie je eigenlijk dat het in grote gemeentes, bijvoorbeeld de regio Amsterdam, is het goed geregeld. Die hebben grote concessies uitgegeven en daar is dan een goede infrastructuur, maar dat is niet overal in Nederland zo. En dat komt ook historisch, omdat dus die eerste gemeentes daar vanuit luchtkwaliteit, vanuit die budgetten, hebben ze daarin geïnvesteerd. Maar er is eigenlijk nooit een landelijk beleid geweest op een dekkende laadinfrastructuur. Kijk, en die zouden eigenlijk wel moeten komen. Kom jij er daarin? Ja, precies. Want je zegt, er is eigenlijk nooit geïnvesteerd in een landelijk dekkend netwerk. Is dat nou niet typisch iets wat een overheid moet doen? Dat zou je misschien denken, hè?
Nou, het is om te beginnen, zegt de Rijksoverheid, die zegt het is niet onze taak. Nee, dat is aan commerciële partijen. Ja, die zegt sowieso het hoort bij gemeentes. En als het bij gemeentes hoort, dan hoort het eigenlijk nog bij commerciële partijen. Ja. Het enige wat het Rijk wel moet doen, is een oogje in het zeil houden. En de zaak organiseren zodanig dat in ieder geval aan dit soort voorwaarden wordt voldaan. Maar ze zeggen gewoon, het is niet... Het is niet en gaat dat goed dan? Gaat dat, nou, daar heb ik wel eens wat... Ik mocht dus een keer bij, volgens mij, Vrom in een auto meerijden met... Dat is lang geleden, hoor. Ja, nou, dat is... Dus nog voor INM en IW. Ik vind het wel moeilijk om de ministeries uit elkaar te houden. Maar ik vind het weinig regie. Dat moet ik wel zeggen. Ja. Dus als je ziet, iedere gemeente zijn een grote drijfveer, complimenten. Maar het is wel heel erg verschillend. De tenders, de aanbestedingen zijn verschillend. Krijgen verschillende standaardisatie. En er is al niet zoveel standaardisatie. Dus het wordt alleen maar duurder. Dan moet je als aanbieder, wil je meetenderen, moet je weer specifieke dingetjes doen voor gemeente A, weer andere voor gemeente B. Dat betekent ook heel verschillende tarieven. Waardoor het weer heel onduidelijk wordt. Ja, wat is het nou eigenlijk waard, een kilowattuur? Dus standaardisatie is nou typisch iets wat in Brussel thuis hoort. En dat hoort dan weer niet... Nee, maar het is niet alleen technisch, het gaat dus ook om... er zijn al redelijk grote concessies in bepaalde gemeentes, maar hele kleine gemeentes die hebben niet de kennis en expertise. Nou, die halen er dan een consultant bij. Dat brengt natuurlijk kosten met zich mee. Die gaan dan eigen voorwaarden creëren. Nou, zo'n consultant denkt, dat is ook wel interessant, iets met slim laden, misschien een pilot hier en daar. Nou, dus je ziet echt een wildwirwar aan. Of een netbeheerder die zegt, nou, we doen nog even deze voorwaarden erin, want dan kunnen we nog even smart chargen, want komt ons goed uit. Ja, en dan dat is echt slecht geregeld. En uiteindelijk zeggen wij dan soms van, ja, dan doen we niet mee. Hè. Dit wordt zo ingewikkeld en daarmee ook duur voor ons. Dan doen we niet mee. Terwijl omgekeerd kan ook. We hebben in Brabant meegedaan aan een concessie. En is de concessievoorwaarde ook dusdanig lang dat we ook geen subsidie meer nodig hebben. Hè. Dus zorg voor schaal, groot tenders het liefst. Ja. Harmonisatie van de voorwaarden, zodat je als marktpartij ook weet waar je aan toe bent, wat er van jou wordt gevraagd en dat je dus ook kan toewerken naar kostenreducties. Maar dat zien we dus inderdaad bij windmolenparken, zien we al, hè, dat er subsidieloos getenderd kan worden. Wie had dat? 5 of 10 jaar geleden? Ja, dat is mooi. Hè? Maar dat kan dus nu ook hiervoor. Ja, maar dat hangt dan wel af van de voorwaarden. Dus in dit geval van Brabant is de concessievoorwaarde zo lang, hè, dat we dat zonder subsidie kunnen doen. Ja. Wij vonden dat lastig, hoor. Als kleiner bedrijf. Je moet toch nog wel flinke aannames doen over het gebruik per laadpunt. Ja, daar ging het net, denk ik, even over. Je moet wel 500 kilowattuur per maand. Hoeveel is dat? Help mij even. Nou, dat is 2500 kilometer die geladen wordt. Ja, dat is veel in een maand. Ja. Dus er moet meer dan één auto zijn. Wil je daar een beetje op terug kunnen verdienen? Ja, dat vroeger bij de PTT had je gewoon een universele leverplicht. Hè? En of je nou in Haaksbergen woonde of in Amsterdam, je hebt gewoon recht op een telefoon. Ja. Ja, dat zou dan eigenlijk ook voor laadpalen moeten zijn. Ik heb geen bezwaar. Nou, in zekere zin heb je gelijk. Voor het net geldt dat natuurlijk ook. Hè? Dus de netbeheerders zijn verplicht om het net zo op orde te hebben dat overal waar de vraag is, dat er technisch gezien daarop gedimensioneerd is. Dat klopt. Ja. En die prijs van elektrisch rijden, want dat stipte jij wel heel erg mooi aan, dat de Nederlander natuurlijk snel intekent als er een fiscaal voordeeltje te halen is. Ik heb inderdaad ook vele collega's in het vak die ZZP zijn en in zo'n Mitsubishi Outlander rijden. Ja. Maar dat is er allemaal wel een beetje uit voor hybride. Voor hybride wel, maar niet voor 100%. Nee. Nee, en ook maar niet voor volle elektrisch. Was jij dat nou? Die zei, jij zei van, hybride is in ieder geval nog een opmaat naar. Nou ken ik ook mensen die volgens mij nooit, die nog niet eens weten waar die stekker zit. Maar, als je dan kijkt naar fiscaliteiten, om het dan even zo te noemen, de rol van een overheid, moet je dan toch... Ja, nou, wat daar wil ik dan, mag ik iets over zeggen? Want wat volgens mij ontzettend belangrijk is, is dat de overheid gewoon een consistent beleid voert. Ja, dat is waar het nu aan ontbreekt. Hè? En als je gewoon op lange termijn is dat... Zowel voor de consument als voor de producent geeft dat een beetje zekerheid. En kan je een keuze maken. Nu is het heel lastig om keuzes te maken, omdat het fiscaal beleid is er wel het ergste voorbeeld van. Hoe dat voortdurend verandert. En natuurlijk rekent in dit geval de zakelijke rijder, die rekent heel goed. En koopt datgene of leest datgene wat het beste bij hem past. Maar dat is door de jaren heen steeds gewisseld. Nu is het
elektrisch rijden, volledig elektrisch, is nog steeds aantrekkelijk. Zeker als die auto's nog iets goedkoper worden. Maar. Ik zou nog wel even willen teruggrijpen op de vraag die je eigenlijk net stelde. Is het nou zo dat het hebben van te weinig laadpunten of meer laadpunten erbij zetten, dat de adoptie zou accelereren? En ik denk niet dat dat het geval is. Ik zou willen suggereren dat qua laadpunten het in Nederland heel goed doen in vergelijking met andere landen. En dat is helemaal niet om te trivialiseren wat voor werk jullie doen, maar dat heb je gewoon heel goed al gedaan. Die financiële incentives, daar zijn we niet zo goed in. Dus als je even kijkt naar zeg maar, het land wat het allerbeste doet in de wereld, Noorwegen. Hè, dat is gewoon, die zijn als eerste eigenlijk van een early adopter stage naar een maturity stage gaan naar een mass market, aan het begin van mass market. Want hoeveel mensen hebben daar een elektrische auto? Nou ja, dat is natuurlijk, er wonen niet zoveel mensen, maar er rijden 144.000 elektrische auto's. In sommige steden hebben meer dan 50% van de nieuwe auto's die daar gekocht worden zijn elektrisch. Maar dat is niet omdat ze allemaal geloven in een groene toekomst. Dat is gewoon omdat het hartstikke voordelig was om die elektrische auto's te kopen. Ja. En omdat er naast de financiële voordelen, dus je betaalde, er was geen bijtelling, er was geen wegenbelasting. Je betaalde niet belasting over de auto bij de aankoop, wat gigantisch veel is in Noorwegen, bijna 40%. Dus al die financiële voordelen mocht je ook nog eens op de busbaan rijden. En je mocht gratis parkeren. Je kon gratis laden op sommige plekken. Er zaten allemaal andere. Je hoefde geen tol te betalen als je Oslo in rijdt. Het is hartstikke duur, de tol om Oslo in te rijden. Dus al die verschillende voordelen. Je was gek als je geen elektrische auto kocht. Dus dat is ook een beetje wat jij noemde van niet alleen de must-dingen. Hè. Je moet er een stuk mee kunnen rijden, maar het moet ook een beetje fun. Het moet ook een beetje Wat hij nou noemt zijn wel de must-dingen. Hè. Ja. Dat is gewoon geld. En dat over de busbaan vind ik niet per se must. Ja, ik wil het wel. Tijdwinst. Dat is wel lekker. Ja. Nee, maar daar is Noorwegen inderdaad heel goed in geweest. Dat hebben ze ook heel lang consequent volgehouden. Dan kunnen ze het ook wel betalen daar natuurlijk. Ze betalen het uit de olieinkomsten. De overgang terug wordt wel extra moeilijk. Ja. We hebben een paar klanten daar ook die zeggen, nu willen wij het wel gaan doen in parkeergarage enzovoort. Maar er is eigenlijk geen incentive om daar nog te investeren, want het publiek is gratis. Mensen zijn niet gewend om te betalen voor iets wat op termijn toch wel gewoon weer betaald zou moeten worden. En dat is ook nog wel weer, dat geeft wel een extra groot overgangsprobleem. Ja. Dus dat ook bij in Nederland zie je dat volgens mij ook. Dat uiteindelijk is natuurlijk ook wel bij EZ het geloven van, die elektrische auto komt er. Dus waarom zouden wij, het gaat met name om, gaan we dat versnellen? En wat is dan de prijs? En gaan wij die betalen wat aan de overkant wordt gesuggereerd? Of moet misschien de auto-industrie dat doen? En dat is natuurlijk wat je eigenlijk met strengere CO2-normen beoogt te doen. Dat de auto-industrie verandert. Dat die zorgt voor meer aanbod. En dat daarmee de prijs naar beneden gaat. En dat is waar de Nederlandse overheid op inzet. Maar we zien dat dat dus nu niet slaagt. Dus ik denk, dan zul je toch iets anders moeten. Wat misschien ook nog wel leuk is om te vertellen over belasting. Als je naar elektrisch rijden gaat. Dus thuis en elektriciteit. De inkoop van elektriciteit zal 6-7 cent zijn. En je betaalt als consument thuis 23 cent. Dus de overheid. De rest is allemaal toeslagen en belastingen. Dat is ongelooflijk wat er op elektriciteit zit. Dus het is dat is meer dan op benzine. Dus daar zou je ook over na kunnen denken. Dus ik ben niet tegen iets met belastingen doen en incentives. We gaan volgend jaar nog meer betalen, toch? Met als groene toeslag. Eigenlijk is het belachelijk wat er. En dan is het al de helft van benzine per kilometer wat het kost. Hè. Maar daar zit nog 75% nog steeds toeslagen op de echte prijs van de brandstof. Dus er is wel heel veel mogelijk volgens mij. Het moet gewoon wat creatiever. Het zal niet altijd consistent zijn. Ja. Ja. En je moet wel, ik denk dat wel goed is om, maakt niet uit hoe je die drempel wegneemt, het is altijd inefficiënt, er zitten altijd overgangsproblemen in, dat moeten we volgens mij niet erg vinden. Als je maar weet dat je het voor de goede zaak doet. Ik vind op dit moment wel, zou ik het leuk vinden als een andere groep in Nederland een keer aan de beurt zou zijn. We hebben nu problemen met de tweedehands auto's. Die uit de lease komen, die gaan allemaal naar het buitenland, omdat daar de restwaarde hoger is. Wat bedoel je met andere groep dan precies? Hoor? Nou, bijvoorbeeld niet de ZZP'ers of degene die een eigen zaak hadden of al die belastingen konden aftrekken. Je zou nu juist moeten denken aan de mensen die tweedehands auto's rijden en moeten zeggen, joh, jij krijgt per kilometer, mag je van je werkgever bijvoorbeeld, mag gewoon werkverkeer voor een groot deel aftrekbaar of gesubsidieerd. Dan wordt de restwaarde van die auto's wordt hoger. Die blijft in Nederland en dan worden die 10.000 kilometers gewoon lekker nog in Nederland per jaar elektrisch gereden. Hè. Dus voorzien gewoon een nieuwe incentive die wat minder kost, die beter een opvolging is van de vorige. Inefficiënt zal het altijd zijn, of met overgangsproblemen. Ik kijk even naar de zaal, want we hebben het hier heel gezellig. Maar hebben jullie ondertussen vragen, opmerkingen? Ja.
Mijn naam is Hans Buitelaar, ik ben wethouder verkeer in Amersfoort. Dus ik luister met belangstelling naar alles wat er over de overheid wordt gezegd. Maar ik vrees dat het over het algemeen over de Rijksoverheid gaat. Ja. Ik heb net al vragen gesteld vanuit Amsterdam. Wat zou je als lokale overheid kunnen doen om dit proces te versnellen? Ik wil er wel. Ja? Nou, ik zou het heel goed vinden als gemeenten samen bijvoorbeeld binnen de VNG kijken van wat zijn best practices en hoe kunnen we op een slimme, geharmoniseerde manier uitvragen aan de markt doen. En niet proberen zelf steeds het wiel uit te vinden. Gelukkig gebeurt dat ook op al heel veel plekken al wel goed hoor. Maar dat zou dus bij kleinere gemeentes die dus nog echt met de hand in het haar zitten van hoe gaan we dit aanpakken. Mm-hmm. Kijk daar goed naar en maak bijvoorbeeld ook een gezamenlijke portal. Dat het dus voor consumenten, als ze een laadpaal bij hun in de straat willen, dat ze dat niet helemaal hoeven uit te zoeken. Maar dat ze naar één punt kunnen waar ze kunnen zien. Ja, okay, want waar ben je al? Waar is Amersfoort al? Neem ons even mee. Nou, die laadpalen, daar hebben we in eerste instantie een bedrag voor beschikbaar gesteld om het aan te slingeren. En vervolgens gezegd van ja, op het moment dat het aangeslingerd is, dan moet de markt het overnemen. Er is een marktpartij die daarop in heeft geschreven. Nou, als er meer marktpartijen zijn die dat willen doen, wees welkom. Maar dan is de vraag, ja, wat dan nog meer? Ik kan nog wel gebouwde omgeving. Dan alleen laadpalen, denk ik. Ja, waar denk je aan? Waar zit je een beetje mee in je maag? Nou, kijk, heel, heel praktisch, iets wat ik nog niet gehoord heb. Op het moment dat je als stad verdicht, moet je ook nadenken over het aantal vervoersbewegingen. Wij zitten met iets saais als parkeernormen en dergelijke. Moet je die ook zo gaan stellen? Of moet je gaan kijken waar je moet gaan bouwen? Moet die parkeernormen omlaag? Kun je deals maken met deelauto-leveranciers? Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Nou, ik kom graag binnenkort langs. Wij kennen heel veel partijen. Het gaat niet zozeer om onze eigen dienstverlening daarin. Maar we kennen gewoon veel partijen die wel geïnteresseerd zijn. Zeker als gemeente een beleid heeft wat wel enigszins duidelijk is over wat wil je wel en niet in de binnenstad. En waar wil je wel en niet verkeer en verkeersdruk en vervuilingsdruk hebben. Om te zeggen, nou ja, we zijn toeleverancier van een aantal parkeergarages, maar ook van bepaalde autofabrikanten. En in die combinatie kunnen we best een aantal hubs. En er zijn best publieke partijen of private partijen die willen investeren in het meeontwikkelen van dat soort hubs. Dus even los van de gewone laadpaal en de laadpunt volgt de auto. Ook al veel modernere concepten. Die je gewoon met een aantal partijen samen ontwikkelt, is leuk om over in gesprek te zijn, denk ik. En ook om gewoon te proberen en te doen. Intussen is er wat matchmaking ontstaan, ja? Ik ben op een bijeenkomst geweest van de Vereniging voor Nederlandse Gemeenten. Daar heb ik een presentatie gegeven over laadpalen. En wat mij opviel bij die presentatie is, je hebt drie soorten gemeentes. Je hebt de gemeentes die zeggen, daar hoeven wij niks aan te doen. Daar hebben we het nu niet over. Je hebt de gemeentes die heel goed bezig zijn, maar toch ook wel enigszins reactief. Dus er is een aanvraag voor een laadpaal. Of er zijn meerdere aanvragen voor een laadpaal. En dan gaan we er eentje plaatsen. En als daar een vertraging in zit, dan kunnen mensen behoorlijk in de problemen komen. Daar kan ik heel veel voorbeelden van geven, maar dat duurt te lang. En dan heb je gemeentes en die zeggen van, nou, ik ga daar, ik ga daar, ik ga daar, ik ga daar, ik ga daar. Ik ga laadpalen plaatsen op maximaal 300 meter afstand van de bevolking van mijn stad. Bijvoorbeeld de gemeente Zoetermeer. Daar is de wethouder Paalvast. Die heeft dat bedacht. ik denk dat die naam even vaak genoeg genoemd worden. Want het is een heel goed voorbeeld. Dat vinden wij van onze vereniging vinden dat ook. En toen hebben we hem een gouden laadstekker gegeven. Om dat te bekronen. Ja. Oké. Even te kijken, 5:10. Ik had nog een hele lijst met onderwerpen, maar dat gaat ons. Zijn er verder nog vragen eigenlijk? Twee opmerkingen. Dankjewel. Voor Amersfoort en de andere gemeenten, misschien moet je naar Brussel kijken. Er zijn allerlei subsidiepotjes, dus dat is misschien relevant. En over laadpalen en dergelijke. Toevallig morgen wordt er in een achterkamertje, zoals het altijd gaat in Brussel, onderhandeld over de nieuwe gebouwenverordening. Of richtlijn, weet ik wel. En daarin is het voorstel van de Europese Commissie geweest. Bij nieuwe gebouwen waar meer dan 10 parkeerplekken zijn, moet 1 op de 10 een laadpaal hebben. Mm-hmm. Dat is totaal afgezwakt door zowel de lidstaten als het Europese parlement. En die zeggen, nou, 1. Dus als het een gebouw is met 500 parkeerplekken, dan moet daar 1 laadpaal, en volgens sommigen niet eens een laadpaal, maar alleen
de draadjes dat je ooit een laadpaal daar neer kan zetten. Ja. Ja, en ergens, ja, sorry. Ja, wij hebben daar ook toevallig op gelobbyd. Tenminste, op dat in het voorstel in op de lekker breedte. Weinig laadpalen. Nee, ja, dus nee, op pre-cabling en pre-tubing. En dat is er uiteindelijk, dat ging er eerst uit. Want dat auto, of ik weet niet, nee, de gebouwde omgeving eigenlijk. Want dat is ook best wel een conservatieve sector. Die vonden dat nieuw en dat is dan moeilijk en lastig. En je zou denken, dat voegt waarde toe. Maar dat wilden ze niet. En dat is er later toch weer ingekomen. Het lijkt er nu ook op dat het erin zit. En dat dan zorg je dus eigenlijk ook dat er in een huis wordt gedimensioneerd op extra elektriciteitsvraag. Want hè, dat zien we vanuit elektrisch vervoer. Maar ook bijvoorbeeld, denk aan een warmtepomp. We verwachten gewoon dat de elektriciteitsbehoefte gewoon nog naar de toekomst toe veel sterker zal toenemen. En daar moeten gebouwen dus ook op gedimensioneerd worden. En daarvoor moeten we ook bijvoorbeeld bestaande problemen wegnemen. Dus wat Nederland nog niet heeft gedaan, maar andere landen bijvoorbeeld wel, is de right to charge. Bijvoorbeeld binnen een VVE. Nu zie je dat ook binnen VVE's, hè, onbekend maakt onbemind. Er moet één iemand wil een laadpunt. Maar goed, de rest van de VVE die denkt dat gaat geld kosten en dat vind ik niet mooi. Dus dat doen we niet. En dan wordt er besloten bij meerderheid en dan komt het er niet. En in andere landen wordt al gezegd, sorry, maar dat kan niet. Het is een right to charge. Als iemand dat wil, dan moet dat er gewoon kunnen komen. En dat heb je op dit moment in Nederland nog niet. En ik zou denken dat het heel, heel goed als dat recht er wel komt. Want dan hoef je ook minder palen in de gebouwde omgeving te hebben. Want je ziet ook in Amsterdam heel veel parkeerplekken zijn al onder de grond. Dan hou je ze ook uit. Zijn ze daar nou niet mee bezig trouwens met dat te regelen? Ja, toch? Ik geloof dat er een onderzoek loopt vanuit BZK. En ik sprak daar ook een ambtenaar over. En die zei, ja, maar het ligt juridisch heel moeilijk. Dus het is wel zaak om daar een beetje druk op te houden. En ik denk ook dat dat goed is als de politiek dat aankaart. Ja, maar ik denk dat in Europa, even afgezien dat we dan nog geen Noorwegen zijn, maar dat we wel redelijk voorop lopen. Want ik begrijp dat we nu in Benelux-verband meer willen gaan samenwerken. Hè, dat er meer oplaadpunten en zo moeten komen. Maar dat in de Benelux al 1/3 van alle laadpunten zit in de Benelux van de hele EU. Dus als ik in Estland ben of als ik in Italië ben. Maar dan snap ik wel wat Peter zegt. Ja, de rest van die landen die hebben zoiets van, we hebben überhaupt nog maar 3 elektrische auto's. Dat verandert gewoon heel snel nu. Hoor. Dus mij maakt het ook niet zoveel uit dat we in Nederland voorop lopen. Het gaat erom dat we doorgaan nu Europa in. En dat daar ook daadwerkelijk veel elektrische of hybride auto's verkocht gaan worden. Want we moeten van die diesels af. Ja. En in Nederland zijn we al een eind op weg. We zijn nu in een klein dipje omdat de overheidsincentive wat naar beneden is geschroefd. Maar het gaat niet meer weg. Ik denk wel dat je nog steeds creatief kan zijn en wel dingen moet blijven doen. Want je moet het wel blijven stimuleren. Want je merkt wel dat gewoon de gewone Nederlander, dat zijn wij denk ik, uiteindelijk niet extra betaalt. 38% van de Nederlanders zegt, ik ben wel geïnteresseerd, maar ik vind het nog te duur. Ja. Dat is rest my case. Dus in de must zit nog heel veel op kosten. En niet alleen kosten, hè, maar dus in de kosten zul je toch wel het een en ander blijven moeten doen. Je moet dat stimuleren als overheid. EZ heeft vorig jaar of zo gedacht aan een aankoopsubsidie, hè, voor elektrische auto's van €5.000 voor particulieren. Maar dat is uiteindelijk toch niet doorgegaan, omdat ze bang waren dat te veel free riders waren. Ja. Denk wel hoor, je ziet het nu gewoon bij allemaal die in de industrie werken. Alle grote bedrijven zijn ermee bezig. Die diesels gaan eruit, die mag je niet meer kiezen straks als leaserijder. Dus er is een andere beweging op gang, heeft even wat geduurd, maar die komt er net zo makkelijk weer overheen. Dus het gaat niet weg. Afrondend, we hebben natuurlijk een auto-industrie in Nederland. DAF heeft wel gezegd, onze e-truck gaan we nog even uitstellen. Maar we hebben natuurlijk, het is natuurlijk niet zoals het in Duitsland is. Denken jullie dat er ruimte zou zijn voor een nieuwe Nederlandse speler? Nou, niet misschien in het maken van auto's, maar wel in al die diensten rond dat laden. Daar kunnen wij wel wat betekenen. Ik zie ons nog niet zo snel een auto maken. Waarom eigenlijk niet? Dat is wel zo, maar Volkswagen, al die grote bedrijven die investeren miljarden in research naar elektrische auto's. Daar kunnen wij niet zomaar iets. Ja, iemand als Musk heeft dat dan wel gedaan, maar verder. Ik denk dat Nederland is heel duidelijk. We hebben gewoon geen grote thuismarkt. Dus Nederland is zo'n klein land. Ik was laatst natuurlijk op van die evenementen waar veel geïnvesteerd wordt in bedrijven die iets moois hebben neergezet, iets hebben gebouwd. Er zijn er meerdere, maar laat maar even voor NewMotion spreken. Heel veel mooie diensten, concepten neergezet, maar uiteindelijk zijn we groot in Nederland. En ben je dus gewoon piepklein. En
het lot dat je daarmee ondergaat. En dat zal niet voor iedereen zo zijn. Dus iedereen moet het vooral proberen. Maar dat heet in investeringstermen een unicorn. Dus één bedrijf wat gigantisch groot wordt. Die bestaan bijna alleen maar in landen met een grote thuismarkt. En waarin ze al zo'n schaal en zo'n volume kunnen krijgen. En zo'n toegang hebben tot kapitaal. Ook nog eens een keer. Dat ze ook daadwerkelijk door kunnen groeien. En je ziet het een beetje aan ons. Wij konden eigenlijk niet verder zonder een investering die verder ging dan een beetje dan een nuanceren, want we doen als Nederland doen we heel veel. En we bouwen ook elektrische auto's. Ik wil namelijk precies, ik zit echt fantastische elektrische auto's. Ja. En ik ga toch even naar de Er zijn ook allemaal alumni van deze universiteiten die ook gewoon commerciële elektrische auto's proberen te bouwen, zoals de Lightyear One. En daarnaast bouwen we allerlei technologische oplossingen hiervoor. Kijk, we hebben heel erg vanaf eigenlijk onderbelicht wat de impact is van elektrisch rijden op de hele automotive industry en op die renewable energy transition. Die is echt ongelooflijk groot. Dit is denk ik de grootste transitie die ik in mijn leven ga meemaken. Het is net zo voor mijn gevoel, is dit net zo groot als de industriële revolutie. Het is de democratisering van energie waar we nu mee te maken krijgen. Nou, het elektrisch rijden is daar een klein onderdeel van. Maar dat heeft een gigantische weerslag op de hele industrie. Dus jij zei het daarnet al even, maar een elektrische motor, motorolie, ja, dat is een gigantische industrie. We hebben geen motorolie meer nodig. Die technologie die in motors zit, weet je wel. Je bent daar bezig om kleine ontploffingen gecontroleerd te laten plaatsvinden. Dat gaan we niet meer doen. Gewoon een tandenborstel. Dat is ongeveer de technologie die we erin stoppen. Ja. Daar wil ik toch eens even aan de studenten vragen. We doen dus heel veel in research. Ja, wat denken jullie? Zouden we zo'n auto op zonne-energie, waar jullie mee in Australië hebben gewonnen, maar zouden we zelf gewoon, moeten we niet wat ambitieuzer zijn en zeggen, jongens, we gaan het zelf wel bouwen? Ja, heel persoonlijk, wij bouwen een zonneauto. Dus een auto bouwen, dat kan. Een commercieel op zo'n gebied een auto bouwen, daar weet ik helemaal niks van. ik kan nu wel vanuit een business perspectief gaan praten over of het wel of niet in Nederland mogelijk is om zoiets te doen. Maar ik denk dat we wel als Nederland ook wel een beetje lef moeten kunnen hebben om wel iets te proberen. En of dat nou is om een hele elektrische auto bedrijf zelf te oprichten. Of een toeleverancier in die industrie valt ook een heleboel te doen. Dat weet ik niet. Maar ik denk dat we als Nederland best wel een beetje lef kunnen hebben. En toch wel iets heel groots in zo'n elektrische overgang te kunnen betekenen. We moeten het doen. Hè? Dit is moeten. Er gaan zoveel banen verloren in die auto-industrie. We moeten als Nederland ook willen om daar toeleverancier van te worden. En dit soort mensen moeten ook nieuwe batterijtechnologieën gaan ontwikkelen. Moeten gaan kijken naar hoe je die motoren meer efficiënt maakt. Het is hartstikke goed om mee bezig te zijn. Dat moeten we alleen maar aanjagen. Hela, jij vroeg van, kunnen we zelf een auto-industrie opzetten? Nou, misschien dat niet. Maar wat we wel zouden kunnen doen als koplopers in Europa, dat we zeggen, wat we wel kunnen doen is goed kijken naar andere landen die succesvol zijn geweest. Hè? China, Californië, hoe hebben ze het daar gedaan? En wat ze daar doen, een zogenaamd ZEV-mandate. Van, je zegt eigenlijk als land van, je moet in toenemende mate in jaar 1 5% van de auto's die je levert moeten elektrisch zijn. In jaar 2 10%. Hè? Dus een ingroeipad. En dat je dat als een vereiste oplegt aan leveranciers. Nou, als we dat als Nederland doen, dan zeggen ze misschien te klein landje, dan leveren we wel geen auto's. Maar je kan natuurlijk misschien wel kijken van, kunnen we als Benelux samen met Noorwegen, misschien de UK erbij, een aantal landen zeggen van, we creëren dit ingroeipad. Dat is ook richting de autofabrikanten. Die weten dan ook waar ze aan toe zijn. En dan moeten jullie daar aan tegemoet treden. En anders kan je niet op onze markt auto's leveren. Ik denk dat dat wel een signaal is wat de koplopers zouden kunnen maken. Oké. Okay. Super bedankt voor jullie input. De zaal voor de vragen. Laten we inzetten op een ambitie van dan toch meer dan 0,2% of hoeveel was het ook weer in Nederland? Nog bijna niks. Bijna niks. Ik heb er alle vertrouwen in. Ik ga eens kijken of mijn auto is opgeladen buiten. Nee, er is nog ruimte voor een drankje natuurlijk. Want soms heb ik af en toe even afgekapt. Maar dat weet ik omdat er genetwerkt kan worden tijdens de borrel. Ik zou het heel gezellig vinden als iedereen daar nog tijd en ruimte voor heeft. Applaus ook nog even voor de studenten. En voor het panel natuurlijk. En voor dadelijk veilig maken. Dank jullie wel.